naast je stempas ook je ID-bewijs laten zien. Bondscoach Ronald Koeman heeft voor de komende 2 oefeninterlands van het Nederlands elftal 5 debutanten in de selectie opgenomen. Het zijn AZ-spelers Marco Bizot, Guus Til en Wout Weghorst, Hans Hatenboer van Atalanta Bergamo en Ajaxiet Justin Kluivert. Maandag geeft Ronald Koeman een toelichting op zijn keuzes. Hij begint dan aan zijn eerste trainingskamp als bondscoach van Oranje. Het weer nog bewolkt met af en toe regen. In het noorden en midden gaat de regen over in sneeuw. In het noorden wordt het hooguit 2 graden, in het zuiden nog 10. Dit was het NOS Journaal. Jawel, het is weer Vredenmikje en dus is het weer tijd van Noordermie Live. 3 uur lang muzikaal vertier. Met een soort mensen die leuk evenementen hebben voor het weekend. Maar we hebben optreden onder andere van Lowland Kid, Mudbirds, Galder en Barry Barnes. Ja, je mag wel van jezelf kiezen. Als word je win geweest. Schim van de Grijnsland. Liberalisme, green, socialisme en christendemocratie. Het past alleer binnen de FNP. Wij willen dwarsen vooruit. Jo terecht. Kies voor Friesland op 21 maart. Kies FNP. De Mandenmakers Marathon met 25% korting op al onze keukens. En u maakt iedere dag kans op een gratis keuken. En we zijn elke dag open tot 10 uur, dus kom snel langs. U heeft nog 2 dagen. Mandenmakers, het huis van keukens. Als je bedrijfswagen je gereedschap is, kun je als vakman rekenen op het vakmanschap van Renault. Bovendien profiteert de vakman van extra voordeel. Want bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master kan het voordeel oplopen tot wel €5.000. En leasen kan al vanaf €97 per maand. Renault Bedrijfswagens voor de vakman. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. 4 dagen lang. De grootste keuze in boeken, puzzels, hobby- en knutselartikelen onder één dak. Het Boekenfestijn. Altijd weer één groot feest. Met kortingen tot wel 90%. De toegang en het parkeren is gratis. Van donderdag 15 tot en met zondag 18 maart in WTC Expo Leeuwarden. Kijk op boekenfestijn.com. Het is weer Vredenmidje, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Zo begin ik elke Vredenmikje en ik joer weer bij deze aflevering. We hebben straks een aantal acts hier in de studio. Live optredens natuurlijk. Muziek, live muziek van onder andere Lowland Kid. Wordt hartstikke leuk. Barry Barnes, hier komt in Engeland bij door Rory Gallagher. De Mudbirds, ben ik heel blij met duo. Ze hebben mooie blues nummers spelen. En Galder, en die maakt folkmuziek. Dit is al je te volgen via de radio. En dat je er beeld bij haar, televisie of internet, dan show je hem nog een prachtig mooie strik. Dag Jan. Ik heb er nou wel een beeld bij, ja. Jan Vermaning is dit. Ja, hi. Dag je Volkert, wat doe je op mijn noors? Een hele mooie bril. Dank je. Ja, dat jouwt on, dat is de... Maar ik nou de hele beetje van lul staan, of niet? Klopt. Ja? Ja, dat vind ik meestal leuk. Ja, en wij ook. En Afke Nienke, dankjewel voor de strik. Ja, nou, steady prachtig. Ik vind de West 50, dan moest hij stijl presenteren. Maar moest dat op deze manier? Ja, dat moest absoluut op deze manier. En dan moest dus de hele studio vol hingen met 50? Ja, dat moest. Het is weer dat is 50 wist. Ja, men je weer 50? Moet ik even stoel, hè? Nee, hè? Ik word van Mickey maar gewoon... kijk, het steent horen. Nee, of even op een bank liggen. Hè? Geen even op een bank liggen. Hè? Eerst maar even de clipje, jou stel die even wel. Afknikken, ik vind het hartstikke lief. Ik krijg nog een poster opgeplakt. Ja, dat is net mijn schuld, die Volkert. Ja. Maar nou, het zit die beelden. Ik vind dat voortaan die broek ophouders kerst altijd wel om. Ik vind die wel leuk trouw. Die ben hartstikke mooi. Die ben green. Die ben opvallend in ieder geval. Maar daar staat dan. Die zit wel. Hij kniept het hoor, die strik. Ja, dat is maar aan. Ik vind het wel hartstikke lief van jij. Dank je wel. Goed hè? Nou, graag dingen, ja. Wanneer was toen 50? Nou, dat zit ik net. Mijn wraak zal Sassoen wezen. Hartstikke lief. Leuk. Alle gasten die er in ieder geval straks ik nog een soort mensen die hier voor en achter de bar van alles vertellen komen. Volkert, hoe is het bij jou? Ja, best. Los van die briltjes op je noors, dat begint een jokje. Oh jee, ja. Misschien zit er ook nog wel jeukpoeder op. Ja, dat is zo krijg ik. Ik zie je ervoor hoor. Ja, wist het maar nooit, maar die artiesten. Was het een leuke week hoor? Ja, volle ding voorbereid.
Weer een project met Herman van Veen. Dus dat moet ik alweer even weer in de agenda passen. Wat een geweldig man. Ik heb hem laatst voor het eerst ontmoet. Ja! Ik heb Hassevier, Vrede Mega, hij kon net, maar als weer hier nog in de studio kwam voor een optreden. Maar dat zullen we vast nog wel eens een keer beleven. Maar wat een kerel, wat een fantastische kerel. Ja, dat is het sowieso. En dat weer trouwens wel een leuk interview was het met hem hierst. Vongst? Ja. Ja, dat zit ik nooit van mezelf. Dat vind ik altijd te vier keer. Ik heb er een goed gevoel bij, laat ik het zo stellen. Nou, dat weet het zeker. Ja. En, dat best met mij hem bezig dus. Project? Ja, klopt. En dat is nog wel even leuk om dat te voegen. Dat is dan mijn Jiddisch cadeau aan die. Ja. Herman van Veen die zei ik van dat wie een hele aardige man van Noorderwien Live. Hartstikke leuk. Dus, die heeft maar weer. Wat hij komt overen. Komt overen. Dat weet je, ja. Opzij. Oké, goed jongen. Doe Max de vlag. We praten straks nog even. Haast vast om wat dingen. Des de reclame van Maatje Worst. Ja, heel volle. Ja. Heel volle. Is het een plaatje draaien? Ja, best. Charlie Poet. Dit. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just heard you found the one you've been looking for. I wish I would have known that wasn't me. 'Cause even after all this time I still wonder why I can't move on just the way you did so easily. Don't wanna know the kind of dress you're wearing tonight. If he's holding on to you so tight, the way I did before. I overdosed, should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Oh, we don't talk anymore like we used to do. I just hope you're lying next to somebody who knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone. Every now and then I think you might want me to come show up at your door, but I'm just too afraid that I'll be wrong. Don't wanna know if you're looking into her eyes, if she's holding on to you so tight, the way I did before. I overdosed, should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Oh, we don't talk anymore like we used to do. Dress you're wearing tonight, if he's giving it to you just right, the way I did before. I overdosed, should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Oh, we don't talk anymore like we used to do. We don't talk anymore. The way I did before. We don't talk anymore.
Charlie Puth, jawel, bij Selena Gomez. We draaien het in deze aflevering dus van Noorderweer Live. Leuk dat je erbij bent. Radio, televisie, internet. We streamen live op YouTube. Op alle mogelijke manieren. Op de app, op de site. En als steeds die holle van die De Vries die hoek net te zien, vind ik prima. Dan gewoon lekker de radio aan. Zak in het hek. Ik sta bij een hartstikke leuke jonge band. Zo neem ik ze maar even. Lowland Kid. Bij mij Anton Huizinga. En ik wil één ding. Vind ik toch wel een beetje spietig, maar dat is meer inside humor. Die houdt uit een collega gewoon 40 jaar lang, die heette Ilke Lok. En je hebt een Ilke Lok in je midden, maar die is er nou toevallig net bij. Nee, die is er inderdaad net bij. Nee. Griep of had je orenverplichtingen? Hij had orenverplichtingen, ja. Hij kreeg een nieuwe baan krijgen. En toen zei hij, ja, vreedvrij, nomen die nieuwe baan, dat lukt toch net. Ja. Ik het heel leuk vind om Ilke Lok, mijn oud-collega, hoort te komen. Nou ja, stel de band even voor, waar is mijn naam? U is de drummer, Floris Venema. En de leadgitarist Ruben van der Wal. En dan hebben we onze invalbassist Rick Huizing. Hoe lang bestaat je al? In deze formatie ongeveer een jaar. Ja. Welke van de hoeken van Friesland komst? Of kom je hem? Ik kom uit Ronriep. En de gitarist uit de Gediek. En de rest komt uit Grace. Praat ik even nog wel? Je bent het heel hoeren hier nog. Eerst even noemen spelen? Best. Welke game door? Dat is Sweet Man. Live in Noorderwien, Lowland Kid. Looking out at every fear in your eyes, keeping your worries on the inside. Nobody's ever gonna read you right and tell you you're wrong. And all the warning systems fail to tell that you were lining up to say farewell again and again. Was this really what you wanted? Was there any other way? And maybe just stay. 'Cause I am still here, and I've had the time. I would have listened to the logic and the reason running through your mind. Now I protect all that's dear to you, and I will wait if you want me to. But come on, stop making your way home. Make your way home. Can I ever understand the days that you've had? When despair has gotten the best of you, and there was nothing that the rest could do. Your back's against the wall. But what about all of these people? Can you not see the tears that I face, trying to embrace? There will be no second chances. There won't be another day. It's all just taken away. But I am still here, and I've had the time. I would have listened to the logic and the reason running through your mind. Now I protect all that's dear to you, and I will wait if you want me to. Making your way home.
Heerlijke muziek en dat uit Friesland wij. Prachtig mooie band. Alleen een dwaande dus, maar ik is er gelukkig nog steeds wel zet als jong talent. En daarna je single uit, hè? Ja, we hebben een titel in India de wereld in gegooid. Ja, wat zei die titel? Zei het eigenlijk vrij weinig. Oké. Ja. Nee, ik denk even voor de wisselrit. Ja, nee, dat wie de riffwerk zeg maar begon, die liep het een beetje op Indiaanse muziek. Okay. Dus ik denk, nou, dat is een soort van working title en die past eigenlijk wel bij de sfeer van het festival. Dus heeft maar gewoon daar de wereld in gegooid, zeg maar. Ik zeg in mijn biografie dat je hem de nodige optredens zal dienen, festivals en dat soort dingen. Maar wat is je doel een beetje? Welke kant wil je hem op? We willen na de simmer werkje naar een EP daar. Okay. Ja, en gewoon steeds groter en steeds meer natuurlijk optredens. Sky is the limit. Ja, precies. Ja, ja. Uiteindelijk albums, singles. Ja, de single is luid in de jaar, maar ja. Nee, gewoon trok in mijn ding zo vol mogelijk uitbrengen dus. Ja. Te gek man, goed zo. Straks nog een nummer hier van Lowland Kid. Live in de studio dus, onder andere de Mudbirds. Dat is bluesmuziek. Maar eerst muziek van de plaat. Ik ben even kwijt welke, ik sluis je. Volgens mij Imagine Dragons, ja. Falling too fast to prepare for this. Tripping in the world could be dangerous. Everybody circling as vultures. Negative, nepotist. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to run, I was born for this. Whip, whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip, slip. Word upon your lip, lip. Rather that you rip, rip. Break me down and build me up. Whatever it takes. Feeling miserable, always hanging on to the visual. I wanna be invisible. Looking at my years like I'm martyrdom. Everybody needs to be a part of them. Never be enough from the prodigal son. I was born to run, I was born for this. Whip, whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip, slip. Word upon your lip, lip. Rather that you rip, rip. Break me down and build me up. Whatever it takes. Hypothetical, working out of something that I'm proud of. Out of the box, an epoxy to the world and the vision we've lost. I'm an apostrophe. I'm just a symbol to remind you that there's more to see. I'm just a product of the system of catastrophe, and yet a masterpiece. And yet I'm half diseased, and when I am deceased, at least I go down to the grave and die happily. Leave the body of my soul to be a part of me. I'll do what it takes. Whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my veins. I do whatever it takes. 'Cause I love how it feels when I break the chain. Whatever it takes. Yeah, take me to the top. I'm ready for whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my veins. I'll do what it takes. Imagine Dragons, jawel, brengt dus bij de Mudbirds al vaak te gast gewoon. Mijn productie, kijk je me vertellen, want ze meidje al hier een fantastische muziek. Ellen Laws en René Tweehuizen, beide zitten. Ik steen even, dus ik moet even een beetje door de kribbels. Ik ben de hele week om het klussen geweest, dus ik ga spierpienen. Dus 50 hars, 50 dag Jan, verroert er maar even in. Hoe lang ben je maar ook al bezig? Ik denk het nou eens spontaan, maar dat is al een tijdje. Ja, ik denk meer dan langer dan 10 jaar, denk ik. Ja, echt. Time flies. Time flies when you're having fun. Ja, toch? Ja. Toen was helemaal kort getroffen eigenlijk.
Wij zijn overburen, hè? Dus, Nog steeds of net? Ja. Je beslaat elkaar de kop nog net niet? Nee, dat gaat nog steeds wel goed. Dat is een voordeel van een duo. Ja. Maar goed, om dan echt een duo te beginnen en te samenspelen, dat is natuurlijk wel even een orenstap, hè? Ja, nou, we wisten van elkaar dat we muziek maakten. Ja. En Ellen speelde ook al liedjes, oude blues, traditionals. En ik was meer aan de bluegrass toen bezig. Maar later is dat bij elkaar gekomen eigenlijk. En ja, zijn we de Mudbirds begonnen. Ja, fantastisch man. 2018, wat voor plan heim? Nou, we zijn eigenlijk voornamelijk met nieuwe nummers bezig. We hebben 2 cd's uit, Stamboel Trip en Slick Blues. Ja. Dus we zijn met nieuwe nummers bezig. En we spelen gewoon waar mensen dat graag willen horen. Dan spelen we graag. Dus, is dat continu, dat screwen, of maak je hem er echt voor zitten hier? Nou, dat gaat heel langzaam bij ons. En dan komt René heel vaak met een nummer. En dan wij zijn een beetje... Ja, wij steken er heel veel tijd en energie in. Nou, dat mag toch? Ja, dus het is fantastisch en dat gaat maar door. De liefde voor de muziek. Ik vind het mooi om te binnen. Welk nummer wordt het als eerste die hem spelen? Deze heet van onze tweede cd. Deze heet Driving Wheel. Ik ben ervoor. De Mudbirds, live in Noorderwien. Ja, ik slap je. Ja. Dat is een koffer, gelukkig. You're on your way. Be there someday. Times have been cruel. You've been a fool. Your time to go. Got no driving wheel. Lost your nerve. What you deserve. Reap what you sow. You know how you feel.
ain't got no driving wheel. Ja, ik ben toevallig een bluesliefhebber, dus heerlijk, moet ik zeggen. En ja, dan zie je toch een man op een fantastisch instrument spelen. Wijzenborn, hè? Ja, klopt. Ja. Uniek, liep het mij, want dit is juist net zo vaak, hè? Nee, in Nederland zie je dat niet zo vaak. Nee, dat is... Boeteland meer trouwens? Amerika zie je dat wel meer, ja. Het is ontworpen door Tsjechische immigranten. Wat dit is er specifiek aan? Ja, dan had hem net zoals een gitaar gewoon, maar echt op die scoort te lezen. Maar de sound is dus echt heel hoog. Ja, wat heel apart is dat... een enorme klankkast, hè? Ja, die nek is hol, die loopt door. Dus hij heeft een hele diepe resonantie daardoor ook. Lekker om te spelen? Ja, het is ook akoestisch, is het ook heel mooi, maar zo is het ook heel leuk om te doen. Ja. Klinkt goed. Klonk sowieso goed. Dankjewel jongens. Straks meer van de Mudbirds. En misschien nog wel meer van die Wijzenborn. Wij gaan even naar de break. En dan ben wij er straks weer mee. Onder andere Lowland Kid en de Mudbirds. Hast u verstand van trucktechniek? ESA Trucks. Official DAF dealer, zieket monteurs, truckspecialisten en servicemijwerkers. Ga naar esatrucks.nl. Femi, hoe heb jij je baan in de kraamzorg gevonden? Ik ben naar de speeddates voor de vacatures in de zorg gegaan. En ik heb daar gesprekken gehad met mensen die werken in de zorg. Ja, en nu ben ik aan het werken in mijn droombaan als kraamverzorgster. Ook werken in zorg en welzijn? Kom naar de Week van Zorg en Welzijn van 12 tot en met 17 maart en ga op speeddate. Kijk op wzwnoord.nl. Dat je de douche niet meer hoeft uit te drogen. Dat vind ik heerlijk. Echt, het gebruik van zeep is stukken minder. Aquacel. Geen kalkaanslag meer en heerlijk voor de huid. Aquacel.nl. Cel met een C en dubbel L. Nu bij Aldi, weekend highlights. Bijvoorbeeld diverse Merci paaschocolade, zoals een Merci paashaas 120 gram voor 1,79. Wie wil dat nou niet? En een voordeelbox met 6 soorten vlees, zoals Beter Leven shawarma-reepjes, voor maar €10. Dat wil toch iedereen? Yes, voor mij. Altijd voordeel, voor iedereen. Aldi weekend highlights van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Auto's worden intelligenter en dankzij onze Nissan Intelligent Mobility technologieën kunt u daar nu al van genieten. Kom langs bij uw Nissan dealer tijdens de Make the Move actieweken. Van 15 maart tot en met 2 april profiteert u van €2000 korting op een nieuwe Nissan Qashqai. Bekijk alle acties op nissan.nl. Nissan Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Blues, live hier in de studio. En ik nog mooie popmuziek. Wat daarom belangrijk is, lekker hingen. Maar eerst het nijs. No, mij Dieter Seijers. De veiligheidsregio Friesland schrikt net van de nieuwe cijfers van de orenrietiden van de brandwacht. De brandwacht hier in Friesland vliegen hier gemiddeld 9,6 minuten nodig om te plak te wezen bij een brand. En dat is 24 seconden langer als het eerder voor. Maar dat is helemaal niet slim, zegt de veiligheidsregio. Het past bij het beeld dat er in Friesland minder kazernes binnen en dat de brandwacht dus langer tijd nodig had om te plak te komen. Directeur Wim Kleinhuis van de veiligheidsregio is correct grutsk op de cijfers. Dat je even realiseert dat wij binnen 10 minuten die vrijwilligers gemiddeld optreden hebben. Nadat een telefoontjekamer is. Hè. Dat is een vrijwilligersorganisatie. Meestal moet van hoe ze van hun werk komen naar de kazerne en omklaaien. In die auto zitten en dat door het gemiddeld maar 4 minuten. Er is een hulpverleningsinstantie in Nederland die dat presteert. De Jouwer moet een cultuurpodium krijgen. Dat vindt het al van toneelverenigings, bands en muziekkorpsen. Ze missen een plak dat ze oefenen en optreden kunnen. Om de urgentie van zo'n cultuurpodium aan te kaarten bij de gemeente wil de vereniging zo gauw mogelijk om een tafel met die gemeente. Zo wordt via Jan ter Heide van de culturele verenigings. Wij willen graag samen met de gemeente een visie ontwikkelen op een zo kort mogelijke termijn voorzien in behoeftes die er nou direct acuut binnen. En dan praten we over de ontwikkeling van een cultureel centrum in Jouren. Want we hebben hier een prachtige cultuur en daar vechten we voor. Bij skipswerf Bielsma is Joet de eerste van een serie van 3 werkskippen van Rijkswaterstaat in het Wetterlitten. In Watten is dat vanzelfs. Voor de werf een grote opdracht, iets waar het voor een soort werk. Het is ook een bijzonder skip, zegt directeur Bielsma van de skipswerf. Want het is een skip dat 2 kanten uitvaren kan. En dat had alles te krijgen met het werk dat het dwaam had.
Wij hebben dit schip de opdracht gekregen vanuit een Europese tender. En Rijkswaterstaat heeft de vraag gesteld van, joh, wij moeten een schip hebben, een multifunctioneel schip van diverse taken. En omdat die diverse taken uitvoeren, willen we elk iets anders dan een conventioneel schip. En dat gaan wij maken. Een man uit Sleert had een werkstraf gekregen van 120 uren omdat er oorlog hier zonder toestemming maar de tankpas van zijn baas tankt had. De man werkte voor een autopoetsbedrijf op een Jouwer. Op een stuit was toen Duits omdat er maar de tankpas stiekem voor zijn eigen auto ondergong. Wie wil die pas alleen nog voor bedrijfsauto's wie? De verdachte zei dat het maar één keer gebeurd is, maar uit onderzoek had bleken dat er het volle vaker dien had. Naast de werkstraf had de man ook een celstraf van 3 maanden onder bedingst gekregen. Nou, het waar. De lucht is bruin, maar kans op sneeuw. Er zit een stevige eerste wind en het is om het vriespunt heen. Vannacht dan vriest het tussen de 2 en de 4 graden. Mijn naam is Lilian Marijnis en ik vraag me af, waarom wordt er in Den Haag zoveel over, maar nooit met mensen gesproken? Kies lokaal voor goede zorg, een betaalbaar huis en een veilige buurt. Stem 21 maart. SP. Op zoek naar kozijnen en deuren? Bij Belisol krijgt u nu topkwaliteit met 21% korting. Ja, de waarde van de BTW. Kijk snel op belisol.nl. Belisol. Bath & Body. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Bath & Body. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Gouten. Ja, ruik je het? Eindelijk, lekker. Het voorjaar zit in de lucht. Of het zijn al onze nieuwe geurtjes, want die zijn nu in de aanbieding. Dus kom naar Dio NDA en probeer ze allemaal. Dio NDA, de drogist met aandacht. Als je bedrijfswagen je gereedschap is, kun je als vakman rekenen op het vakmanschap van Renault. Bovendien profiteert de vakman van extra voordeel. Want bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master kan het voordeel oplopen tot wel €5.000. En leasen kan al vanaf €97 per maand. Renault Bedrijfswagens voor de vakman. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Jawel, helaas is dus terug bij live muziek, maar eerst Pink. We were on fire, I slashed your tires. It's like we burn so bright, we burn out. I made you chase me, I wasn't that friendly. My love, my drug, we burn out. Oh. 'Cause I've been on the run so long they can't find me. You're waking up to remember I'm pretty. And when the chemicals leave my body, yeah, they're gonna find me in a hotel lobby. 'Cause times they keep coming all night, laughing at some days like I'm barely breathing. After we were high and the love doped out, it was you. The pill I keep taking, the nightmare I wake in. There's nothing, no nothing, nothing but you. My perfect rock bottom, my beautiful trauma. My love, my love, my drug. Oh, my love, my love, my love, my drug. Oh, my love, my love, my love, my drug. Oh, my love, my love, my love, my drug. Oh, my love, my love, my drug. You punched a hole in the wall and I framed it. I wish I could feel things like you. Everyone's chasing that holy feeling. And if we don't stay late, we'll blow out. Blow out. 'Cause we've been on the run so long they can't find us. Who's gonna have to die to remind us that it feels like we chose this blindly? Now I'm gonna fuck up a hotel lobby. 'Cause these times they keep coming. Last night I might have messed it up again. Some days like I'm barely breathing. After we were high and the love doped out, it was you. The pill I keep taking, the nightmare I wake in. There's nothing, no nothing, nothing but you. My
Pink. In deze aflevering van Noorderwind Live. Leuke clip zit erbij trouwens. Het is een soort speelfilm in het lied. De Buntbirds spelen ze kijkt. En ik zeg, 2 heren echt heel erg genieten. 2 liefhebbers. En ze staan nog in de bar. Want ze hebben volgens mij komend snijdt nog een heel mooi feestje. En dan gaan we het weer over muziek. En dan ga ik het over de heren Nijborg en Jukkers. Hoe is het? Nou, best. Ja. Hoe is het met jou? Ja, klinkt lekker. Ja, goed. Ja, prima. Ja, geweldig in de Buntbirds. Ja, geweldig. En ze komen bij ons op een muzikamelconcert in mei. Dus helemaal goed. Ja, wanneer? Ik geloof zo'n 20 mei. Maar dat ken ik 24. Op een snij. Ja. Dus. Echt een heerlijke bluesmuziek. Ja, zalig. Ja. Daar komt het net voor, Gerard. Hè? Nee, wij komen hiervoor. Ja. Ik ga hier een poster. En, ja, voor de mensen die de radio ervoor halen, zeg even wat erop staat. Old Folks Festival 2018. Ja. En dat is een festival dat hebben wij georganiseerd. En wij, dat is Johan Jukkers, die naast me zit. Ja, die is dit. Ja, en Piet Kok. En die is nou aan het werk. Ja. Die moest invallen. En ik zei de gek. En wij we tochten naar Vlienier. Toen hadden we een festival, omdat Arie Stuur ermee ophouden. En dan speelden deze bandjes zeg al jaar. En toen zeiden we van, nou, laten we dat nog dit hier nog een keer doen. In het kader van 2018 is het echt leuk. En die namen hebben we verzonnen. Volgens mij heb ik die betoogd. Ja, nou ja, wij zijn ook een beetje ouder. Wij velen is nog 28, maar we zijn een beetje ouder. En, maar een mooie midje in Schaaf. En het is altijd druk in Schaaf. En we hadden wel zin in. En mij een paar geweldige artiesten. Want daar staat natuurlijk op Eddie Mulder. En daar zit op Piet Kok, Rolf Reineman. En de Woody Band. Waar ik dan zelf in zit. En Gerrit de Company, daar zit ik dan ook zelf in. Ja, god, het wordt... Kijk, ze druk, joh. Ja, nee. Ja, en ik presenteer het ook nog. Maar, ik nog. En Jam, die is de band van de nijband van Jo Jukkers. Dus. En we maken er een hele mooie midje van. En we willen mensen uitnodigen. Het is een tientje. Entree. Ja, dat is net. Nee, dat is net. En op een postertje 12,50. Maar toen betocht Johan, die betocht van ja, dan zitten we met al dat wisseljild. Ah, serieus? En toen hebben we besloten, dat is dus voor mensen, het is gewoon een tientje. Ja, ik krijg wel kwartings naar. Ja, je krijgt kwarting. Ja, dus. Wat een geweldig idee. Ja, mooi hè. Best praktisch hè? Ja, zeker. Ja. Is dat thuis hè gewoon? Nou moet je vrouw vragen. Oh ja, daarom. Ik ben ook wel eens praktisch, maar dan krijg ik thuis weer de klacht. Maar daar geef ik nog net voor aan. Hey, wat leuk, even Jam. Lees even uit. Wat voor volkmuziek speel je? Nou ja, wij wilden eigenlijk rock spelen, maar mocht net. Dat wordt hem ook niet. Nee, we hebben een accordeontje en 2 gitaren en een elektrisch drumsteltje. En we doen lekker Reason to Believe en dat soort nummers. En het begint lekker te lopen. Ja. Echt puur liefhebberij, begreep ik hoor. Ja, gewoon even lekker relaxed. Ja. Is dat net lid, hè? Nee, je moet het al wel doen blijven nou. Je mag trouwens met je stuur. Kijk, ik nog weer in Burgum spelen in je keer, hè? Ja, €2000. Wauw. Ja, weer van het goede doel, hè? Dat je bij een bij elkaar kwam. Ja. KWF-fonds, ja. Maar goed, No Jam, JJAM, Johan Jukkers en dan? En... Jukkers, Jalmus, Meerlo en Van der Meij. Ah, kijk, daar is over nagedacht. Ja. Covers dus, of zit er dan ook wat eigen werk tussen? Ja, ook hier en daar wel een eigen tune-nummer natuurlijk, want dat moet ook een beetje... Ja, dat mag een beetje verst horen, toch? We gaan wat dingen in het Leeuwarders doen die we ook nog op een plank leren hebben. Maar het wordt een mooie mix. Ik bedoel, echte volkliefhebbers al die bij elkaar. Ja, want dat afscheid van Arie Stuur, dat was eigenlijk de aanleiding om dit weer te doen. En dat afscheid doen we niet weer natuurlijk. Dan noemen ze me Heintje Davids, maar... Geen minder namen trouwens, maar dat bedoelt ik wel hingen. Nee, maar ik snap die wel. Je moet echt terug. Maar je moet zeker van 2018 dus het gevoel van we willen dat nog eens een keer zetten. Maar want bloedt het je nou nog weer bij? Of zeg je misschien 2019 nog een keer? Hoe het loopt. En bij Schaaf staan ze er ook wel voor open. Maar alleen blijft Schaaf open. Dat is met een vraag, hè? Ja. En ze hebben een mooie programmering momenteel, maar het is toch afwachten nog steeds. Ja, Leslie nog een leuk bluesrock festival. Het vol met 100 man nog lutsen. Ja, het loopt lekker daar. Ja. Wanneer wordt het weer spannend? Eind dit jaar, hè? Ja. Dan maakt de gemeente de roer. Ja. Bloed een beetje knoeien, hè, met die zaal. Ja, die studio, dat is natuurlijk ook nog steeds daarboven. En daar binnen al die mensen van de popacademie die daar stage lopen. Dus dat gaat dan ook weg en dat is doodzonde. Ja, goed, de zaal had het is een begrip. Maar ja, ik snap het gewoon ingewikkeld. Maar voorlopig ben je er nog en de zaal is er nog. En Jim spelen jullie er nog. Ja. Even de naam nog.
Jochen Jokker speelt alleen. Ja. Ik nog. Hij speelt maar... Oh, ik nog solo? Ja, ook. Serieus? Ja, slap het houden, hè? En Jam, dus. Ja, nee, ik denk dat jij het bij elkaar op een poster, maar dat is vanwege een soloconcert en Jam dus. Ja, en Eddie Mulder. Ja, fantastische gitarist. Geweldige gitarist. Wie wat grieperig juster, maar ik zwaar je ervoor dat er wat sinaasappels in hier. Ja, dat is goed, ja. Ja, want ik heb ook even met hem praten en hij hoopt er inderdaad bij te werken. Ja, hij redt dat gewoon. Ja. En dan naar mijn eigen groep, Gerrit Company. Ja. Hè, dus, en dan hebben we weer versterking met Tjeerd Nauta en Piet Kok weer. Dus we toch uitgebreid. En dan hebben we Piet Kok, Roelof Reineman. Hè, die ben je ook 3 weken volgens mij. Ja. Ik weet de datum zijn net, maar in verband met het 50-jarige jubileum. Ja, het is geweldig, ja. En dan de Woody Band. We sluiten al met de Woody Band. Allemaal liedjes van Woody Guthrie. En ja, we hebben een mooi programma. Dus, Skaaf, City Theater, hoe laat, wanneer, hoe en wat. €10 zit ik er bij, dus goed keer op een poster sticht. Ja, en... Meestal was het duurder, maar... Ja, nee, wij doen het precies zo. Nee, het begint Jelver Twaan. Zo'n beetje de inrin. En dan met de company beginnen we al te spelen het 10 voor Twaan. En dan Jelver begint het programma in de grote sale. Maar van tevoren is de company speelt al. Dus ja, komt goed. Jelver Twaan. Snijdt een beetje. En voor de mensen die de verhellingsjoch op snijdt de van de Mickey dus. Van de bank en richting Skaaf. Dat maakt mooi naar Old Folks. Naar Old Folks Festival 2018. Succes. En kom straks eens even daar met Jam? Ja, als te verwacht je die. Bel ik wel even. Ja, bel me maar even. Hartstikke mooi. Dankjewel jongens. Succes. Old Folks dus in Skaaf City Theater. Beginnen we naar de band Lowland Kids. Nou ja, daar hier wel even een verhaal van. Je wil een EP opnemen. Hoe vind je ermee? Noemen ze ons screwen en dat soort dingen? Of mat dat al je nog? Ja, we zijn wel bezig met nieuwe nummers screwen. Maar dat moet al je nog helemaal zetten worden. Dat zijn ideetjes en dan moet je maar de hele band even hoegeren en dan komt er wat moois uit, zeg maar. Hoe heb je hem ook vond trouwens? Zit je hem op opleidingen of is het al je uit een dorp of dorpshoes? Of... Nee, je achter dezelfde vrouw hoor. Wij trainen zitten op de studie docent muziek. Zitten. Ja. Dus daar kom ik wel van. En kleren intussen? Ik nog net. De drummer wel, dus die weet er nou alles van. En wij zijn nog bezig om de kneepjes van het vak helemaal te leren. Ja, en in kleer binnen middelbare squallen, maar hem dan lesje aan of zou het hin of gewoon echt op een muzieksquallen? Beide, mooi. Ja, dat is zo vrij als een voeltje eigenlijk. Ooit waarom de academie te doen, van popcultuur, of bijvoorbeeld D-Drive of een... Ja, ik had er 1 jaar op zitten. Oh, serieus? Ja, ik had het eerste jaar die in. En toen hield hij ik door. En toen dacht ik doe wat door, ja. Hartstikke mooi. Jongens, hoe heet je hem volgende nummer? India, dat is onze single. Staat ook op Facebook. En clip erbij of net? Ja, mooi clip. YouTube of net? Ja, zelf maak ik een clip. Kijk. Maar nou nog net zien. Doe hem straks. Eerst Noordwind Live en dit is Lowland Kids. The truth that lives inside of you, sing from your heart's flow. I'll make sure not to let go. This a little boy wants to be big and they let him be. This a little boy likes the armory and the fight was a riddle. He was lost in the middle. Spare me the days like this. When it's you, I miss my guideline. Were you blinded by someone else's life? Please be mine. Hey pretty girl, I think that now's the time to dance with me. When all the lights are on, it's our city, there is no tomorrow. So let go of your sorrow. Just come away with me to places that you've never seen. Stand on the edge and see the life we lead. No stranger, no shadow. It's gonna teach you what I know. Spare me the days like this. When it's you, I miss my guideline.
tide in the earth. Spare me the days like this when it's you I miss my guideline. Were you blinded by someone else's life? Please be mine. Spare me the days like this when it's you I miss my guideline. Were you blinded by someone else's life? Please be Heerlijke band, Lowland Kids, voor de eerste keer in Noorderwind live. En ik hoop dat we er zeker nog eens een vervolg op aan kunnen. Nou, iemand koerde het wezen in verband met naar je baan, maar dit klonk hartstikke prima, man. Hartstikke goed zo. Dank u wel. Dank u wel. Goed om te horen. Wie kan je nog plannen, jongens? Moet er nog spelen worden, oefenen? Ja, morgen spelen we in Buffalo. In Buffalo? In Buffalo, in Grijns. Om voor de graspop. Zien dat we daar te landen kunnen komen. Oh, dat is een soort voorronde of zo? Ja, precies. En volgende week is sneuwen door we de Kleine Prijs van Friesland in Drachten, scooters. Dus als mensen kunnen nog een keer willen jaren, dan hartstikke welkom. Nou ja, waar we dan terug naar de finale en dan kun je hem nog een keer. Nou, daar geven we wel voor, ja. Go for it, man. Jongens, dankjewel. Hartstikke leuke band. Blijf doorgaan. Gaan we doen. En dan see you next time. Zullen we het zo doen? Is goed. Spreken we jou. Ja, jongens, je bent top. Lowland Kid, live in Noorderwind. We beginnen een plaat draaien van mevrouw Kendrick. En daarna nog de Mudbirds, live hier in Noorderwind. I got my ticket for the long way round. 2 bottles of whiskey for the way. And I sure would like some sweet company. And I'm leaving tomorrow, what do you say? When I'm gone, when I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair. You're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. When I'm gone, when I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk. You're gonna miss me by my talk. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. I got my ticket for the long way round, the one with the prettiest of views. It's got mountains, it's got rivers, it's got sights to give you shivers, but it sure would be prettier with you. When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk, you're gonna miss me by my talk. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me everywhere. Oh, you're sure gonna miss me when I'm gone. When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk, you're gonna miss me by my talk. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. Anna Kendrick, jawel. We draaien het in Noorderwind live. Ik ben bij de Mudbirds staan. Mooi zittende heren hier met een harmonica en wat ik al zei, mooi instrument, goede muzikant, mag ik er even bij zitten. En ik net zonder prijzen, want je hebt wel eens zo'n blues challenge mee die. Doe je dat nog steeds trouwens, of je dat in je maandag wist? Nou, we hebben het 1 keer gedaan. En gewonnen in Nederland? En gewonnen. Hebben we Nederland vertegenwoordigd in Memphis, International Blues Challenge. Ja, dat was wel een fantastische reis volgens mij. Hè? Ja, het was echt ongelooflijk. Daar bij de Mississippi. Hè. Dat was in 2012. Ja. En we hebben vorig jaar kwamen we weer in die finale. En we zijn de beste tweede geworden. De beste? Oh, dat is wel mooi. Hè? Ja. Ja. En komende jaren ga je weer eens meedoen? Of denk je nou zo langzamerhand van, nou, het is wel mooi geweest? Ja, het is eigenlijk wel mooi geweest. Want de eerste keer waren wij helemaal akoestisch. Ja. En nu zijn wij een beetje heftig elektrisch geworden. Dus we dachten, nou ja, hoe ouder je wordt, hoe heftiger het wordt. Dus we dachten, nou, we gaan een ander geluid laten horen.
Ik heb straks Barry Barnes hier, die komt uit Engeland. Die vertolkt Rory Gallagher. Dan kom je nog weer een standje heftiger, hè? Dat is een standje heftiger, ja, inderdaad. Ja. Hou je van dat soort blues of niet? Ja, eigenlijk van een heleboel verschillende blues, ja. Het maakt mij niks uit. Maar ook jazz en pop, ja, muziek is gewoon fantastisch. Geldt het voor jou ook? Alle soorten blues? Of heb je bepaalde voorkeuren? Ik heb wel voorkeur, maar ik luister wel naar alles. Maar niet alleen blues, ook klassiek, noem maar op. Nou ja, de folk, hè? Ja, folk. Je bent losgeweekt uit de folkwereld, geloof ik, hè? Ja, een beetje bluegrass en ja. Oh ja, bluegrass was het. Ja, jij hebt gelijk. Goed jongens, hoe heet jullie volgende nummer? Dit heet Erosion Blues. The Mudbirds, live in Noorderwin. Peace by lonely Pete, come down from the river, broken edge and all alone. Peace by lonely Pete. Rolling down now to the sea, 100 years, yeah, on their way. Rolling down now to the sea, 100 years, yeah, on their way. You're sitting on the rocking chair, waiting for the world. You're sitting on the rocking chair, waiting for the world. Peace by lonely Pete, peace by lonely Pete, peace by lonely Pete. By lonely Pete. Fantastisch. The Mudbirds. Geweldig. En dat klinkt ook nog fantastisch. Jongens, straks meer naar de break in ieder geval van dit duo. Volkert, hoe is het, jongen? Ja, goed. Ik krijg even jongen. Ik heb 9 minuten on vlogmateriaal. Ja, dan kom je nou ergens achter. Hè? Ja, en er best nog iets klaar zeker? Nee, daarom. Dus ik denk dat ongeveer 3 kwartier. Nou, aan het eind van Noorderwien vertel ik wel even hoeveel minuten materiaal ik heb. Ik ben benieuwd, jongen. Ja. Goed. We gaan aan met Afkenieke praten, want die komt maar enveloppen, hoor. Afkenieke, kom even erbij, even als worst. Wat voor envelop is dit, jouw Spino? Nou ja, dat is een envelop en ja, juist wel wat erop staat, hè?
we hem straks even niet? Ja, dan mag je straks alleen niet ja. Ik kreeg trouwens nog een appje van Maria Minnesma. En die wordt Joert 50. En die vraagt zich, we hebben die 50 posters hierheen. Ja. Speciaal voor haar, toch, of net? Ja, tuurlijk, speciaal. Maar ja, die bent speciaal voor mij. ja, nou... ik ben 50, meen je. Nou goed. Wij doen straks een envelop hier. En we gaan nog volle meer live muziek hier in de studio. Goeie. In Friesland doen we het maalkoor. Stem daarom voor solidariteit en dwarsmus. Stem 21 maart in jouw gemeente op de PvdA. Deze actie loopt als een trein bij Kruidvat. Nu stapelkorting op treindagkaarten voor door de weeks of in het weekend. Vanaf 3 kaarten voor maar €13,99 per stuk. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Kijk voor de voorwaarden op kruidvat.nl. De zakelijke deal van T-Mobile deze maand is de nieuwe Samsung Galaxy S9. Met unlimited bellen en 6 gig in Nederland en de EU. Op het snelste mobiele netwerk van Nederland. Hebben we een deal? Ga naar t-mobile.nl/zakelijke deal. Dragan Ivar, Fyllisamstua Kivik-Ladom, Het Blomster, Forsja Ingolf, Knot Malm, Kvistbro en nog veel meer IKEA-producten zijn nu allemaal blijvend in prijs verlaagd. Kom nu naar de winkel of IKEA.nl. Aandacht maakt alles mooier. IKEA. Dus die leuke schilderjongens hebben mijn hele huis geschilderd en ze vertellen wat het kost. Ik zeg, zo weinig? Willen de heren dan nu iets heel erg lekkers bij de koffie? Met Glansgarant wordt uw huis 10 jaar lang geschilderd en onderhouden voor een vast laag bedrag per maand. Het Glansgarant onderhoudsabonnement. Kijk op glansgarant.nl. Met Pasen is het bij Aldi feest voor iedereen. Voor ontbijtfans, brunchliefhebbers, topkoks en voor iedereen die van lekker borrelen en snoepen houdt. Bijvoorbeeld brie met truffel, 200 gram, €2,19. Of Italiaanse desserts zoals tiramisu, 500 gram voor maar €2,49. Ja, Aldi heeft alles in huis voor een feestelijk Pasen. Altijd voordeel voor iedereen. Natuurlijk, Aldi. Over voordeel gesproken. Aldi is door de Consumentenbond uitgeroepen tot kampioen in goedkoopste huismerken. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op dij. Dit is Doral Megens met het NOS-journaal. Minister De Jonge van Volksgezondheid vindt het heel zorgelijk dat er een jonge vrouw is overleden na het gebruiken van het zogenoemde zelfmoordpoeder. Een vrouw van 19 uit Uden maakte 3 weken geleden een einde aan haar leven met het poeder dat ze voor €1,5 kocht op internet. De coöperatie Laatste Wil liet vorig jaar weten dit poeder te hebben gevonden als middel voor een humane zelfgekozen dood. De jongen zegt dat hij er op dit moment niets tegen kan ondernemen. Het Openbaar Ministerie onderzoekt de zaak nog. In Indonesië zijn toch geen sporen gevonden van stoffelijke resten van de opvarenden van 3 Nederlandse oorlogsschepen. Dat schrijft minister van Defensie Bijleveld aan de Tweede Kamer na onderzoek door de Indonesische politie en experts van de landmacht. De 3 locaties bij het dorp Brondong werden onderzocht omdat ooggetuigen hadden gezegd dat de Nederlandse oorlogsschepen daar waren verwerkt en gedumpt en dat de stoffelijke resten daar ook zouden zijn. De schepen vergingen in 1942 bij de slag in de Javazee. Premier Rutte blijft erbij dat hij voorlopig niet beschikbaar is voor een hoge post in Europa. VVD-corrivé Bolkestein zegt vandaag in de Volkskrant dat Rutte er goed aan zou doen om EU-president Tusk op te volgen. Diensttermijn loopt volgend jaar af. Volgens Bolkestein is het in het belang van Nederland als Rutte de cruciale functie in de EU accepteert. Rutte blijft erbij dat hij de rit met dit kabinet zal volmaken. Het verkopen van stempassen is niet alleen verboden, maar het heeft ook geen zin. Dat zegt minister Ollongren in een reactie op de oproep van de burgemeester van Waalwijk. Die wil dat het Openbaar Ministerie onderzoek gaat doen naar het aanbieden van stempassen op advertentiewebsites. Ollongren zegt dat het niet mag, maar ook dat het zinloos is. Als je gaat stemmen moet je naast je stempas ook je ID-bewijs laten zien. Het weer, de regen die af en toe valt, gaat vanuit het noorden over in sneeuw. In het noorden wordt het hooguit 2 graden, in het zuiden nog 10 graden. Morgen in het zuiden soms lichte sneeuw en langs de noordkust trekken wat sneeuwbuien voorbij. Op andere plaatsen blijft het droog. De maxima morgen rond het vriespunt. Dit was het NOS Journaal. Aas is terug met 2 uur van Noorderwind live. Onder oren met de Mudbirds, maar we doen nog volle meer. Graag gedaan, Alex. 4 dagen lang. De grootste keuze in boeken, puzzels, hobby- en knutselartikelen onder één dak.
Het Boekenfestijn. Altijd weer één groot feest. Met kortingen tot wel 90%. De toegang en het parkeren is gratis. Van donderdag 15 tot en met zondag 18 maart in WTC Expo Leeuwarden. Kijk op boekenfestijn.com. Kies lokaal. Maak gebruik van uw democratische stemrecht. Kies een lokale partij voor lokale politiek. Wij geloven in de kracht van de regio. Kies lokaal. Nu alles van onder andere Dove, Andrelon, Axe en Zwitsal. Tweede product halve prijs. En een gratis mok. Daar moet je snel bij zijn. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Nu bij Aldi, Weekend Highlights. Bijvoorbeeld diverse Merci paaschocolade, zoals de Merci paasa's 120 gram voor 1,79. Wie wil dat nou niet? En een voordeelbox met 6 soorten vlees, zoals Beter Leven shawarma-reepjes, voor maar €10. Dat wil toch iedereen? Yes, voor mij. Altijd voordeel, voor iedereen. Aldi Weekend Highlights, van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Auto's worden intelligenter en dankzij onze Nissan Intelligent Mobility technologieën kunt u daar nu al van genieten. Kom langs bij uw Nissan dealer tijdens de Make the Move actieweken. Van 15 maart tot en met 2 april profiteert u van €2000 korting op een nieuwe Nissan Qashqai. Bekijk alle acties op nissan.nl. Nissan Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien. En welkom bij het tweede uur alweer van Noorderwien Live. Het muzikale dwarsplein van Friesland. Op vrijdagmiddag, of misschien zo je naar de Verhelling. En dan is het Snijdeman. Goedemorgen. Ik hoop dat we lekker door de koffie zitten. Wij gaan straks nog een aantal muzikanten hier die optreden zullen. Maar we zullen ook nog hoe concerten praten. We zouden wel belangrijk blijven lekker heen. We gaan nog Barry Barnes, die zal Rory Gallagher hier spelen. De Mudbirds ben je nog te gast. En Gaalder, lekkere folkmuziek. Dit alles en nog veel meer in de komende 2 uren. Maar eerst muziek van Douwe Bob. I'm going nowhere and I'm going fast. I should find a place to go and rest. I should find a place to lay my head tonight. Every morning there's another start. Every morning hits so hard. Guess I'm running scared. Guess I'm running on empty. Mister, can you help me? 'Cause it seems I've been led astray. I keep searching for an answer.
you can't go on. Slow down. Douw op. Nou, heel slow down wollen we het zeker net doen. Zeker net met dit meest rommelige en gehaaste programma wat je maar bedenken kan, volgens mij op het woord. Maar straks een optreden van Barry Barnes, de Mudbirds en Galder. Maar we gaan eerst even praten over een festival. Herman en Remy staan hier bij me. Ze binnen van My King Rocks. Vlinier hebben we er ook al even aandacht om besteed. Herman, wat had zo'n mooi poster bij die jongen. Ja, mooi hè? Ja, zeker. Ik hier er maar eens schilderijen van maken, maar hij bloedt net bij staan. Nee hè? Zo, ik hier maar ja, nou ja. In een roos. Je is dit first edition, maar je had al eens eerder gewoon. Ja, maar dit is 2018, hè? Ja. Zo wie door 2 keer per jaar. Dus en dit is de eerste van 2018. Ja, ik dacht even dat het gek worden weer. Maar... Nee, nog net. Ik ben bij het vrienden hier gewoon dan, maar ik dacht dat het hetzelfde was. Klopt, we hadden 2 edities. En dit is eigenlijk de hardcore meets metal edition. Ja. Dus dat is super. Dit is het hardere werk, hè? Ja, dit is het hardere werk even. We hebben altijd verschillende edities eigenlijk. Komen we zelf een beetje achter, zo langzamerhand. De ene keer is het wat zachter en de andere keer dan is het wel wat harder. Want, maar dat zachte is nog wel redelijk pittig als je dat vergelijkt met klassieke muziek, denk ik. Ik denk het wel. Ja, voor de meeste mensen. Ronkende gitaar. Voor u is het dan wat zachter, maar het is altijd maar ronkende gitaren en een bult lawaai. Ja. Vriend, hier ben je een beetje mij uiteenzet, of ik een beetje ziekje natuurlijk. Dat goed bevallen dus. Ja, absoluut. Ja, het rent al wat langer natuurlijk, maar de opzet wordt elke keer een beetje anders en we proberen elke keer een beetje verder te komen. Ja. En ook een beetje verder de berading, met de promotie en alles. Ja. Dus, maar het gaat de goede kant op. Ja, absoluut. Ja. Wat voor bands zijn er dit hier? In deze editie dan? Deze editie. Nou, we beginnen met Seven Spirits Burning. Dat is een bandje, dat is een super band eigenlijk. Post-hardcore nemen ze zelf, dus het gaat richting de metalcore en zo. En dan hebben we Angelic Forces, en dat is wel even heel mooi om even te vertellen, denk ik. Maar die hebben hun EP-presentatie. Dus dat is super. Ja, dus mensen komen. Ja. En Jacques, die komen uit de buurt van Utrecht. En dat is een band die speelt van, 2012 of zo. En dat is echt hardcore, zou je maken. Geen recht toe, recht aan hardcore, maar echt heel, super. Ja. Deze bands zijn in je circuit bekend. Dat hoor je bij Hartstikke maar uit te lezen? Ja, zo langzamerhand wel. Ik denk dat ze alle twee op dit moment behoorlijk onderwijs timmeren en wel redelijk naamsbekendheid krijgen. En ik had het idee dat ze alle twee een beetje volgen, dan worden de volgers wordt aardig uitbreid de laatste jaar. Dus dat geeft de goede kant op voor de man. Ja. Volle van dat soort metalbands zitten hier in Friesland eigenlijk? Had je er al wat te zien of niet? Ik heb geen idee hoe volle, maar we hebben wel het idee de laatste 2-3 jaar dat wij hier mee bezig zijn en we spelen zelf ook in de band en we zijn zelf ook met muziek bezig. Ja. Dat de scene wat aan het groeien is in dit hoekje. Hè? We zitten natuurlijk een beetje in de christelijke metalbands en in de rock en zo. En ik had het idee dat het in Friesland wel weer een acceptatie komt voor deze hoek. Ja, want dat is een beetje bijzonder van de titel, My King Rocks. Ja. Je zit echt in een religieuze hoek, maar een lekker snoeihurde gitaar, dat kan gelukkig gecombineerd worden. Hè? Ja, gelukkig wel. Ja. Krijg je er wel eens kritiek op of net? Ja, zeker krijgen we wel kritiek op. Er ben wel mensen die vinden dat echt niet kennen. Hè? Ja, ik vind het verwoord, maar goed. Ja, wie hè? Ja, jongens, niet met ik net. Niet met net, hoor. Ja. Maar het begint wat te leven in Friesland, de hele scene. Want het kost het vaak even een periode dat je heel kan stekken, hè? Ja. We zijn eigenlijk in 2016 bij al zo'n beetje begonnen. Eigenlijk in 2012 al, maar toen is het een beetje wat hing je. Maar het begint zo langzaam al wat te komen. En inderdaad, zo'n programma als dit kan ik heel goed gebruiken voor wat PR en zo. Ik vind het een ontzettend leuk initiatief en ik vind echt dit soort muziek erbij, vind ik. Ja, nou, super. En ik vind het leuk dat het hem wat ontwikkelt. Hing je vrienden hier met Boetelandse acts erbij? Ja, toen hingen we Boetelandse mensen erbij. Ja. Is dat een iets wereldje dat je elkaar toch al wel wat kennen of niet? Ja, zo'n Boetelandse band, ik heb net zomaar even komen letten. Dus dat mag je combineren met een oorevenement, hè? Dat ze correct wat in de buurt binnen. Maar dat was dan, dan is dat net de betaling gewoon. Nee, en het reizigen, ik wat altijd belangrijk. Met bepaalde Europese landen, ik bedoel, naast Nederland of Friesland dan, maar de Westhuis van daar leeft het toch gek wel? Duitsland wel, had ik het idee. Ja, Duitsland is wel groter, maar daar wordt er wat meer sponsoren en zo. Grutland natuurlijk. Ook zo dingen. En, ja. Wat is die favoriete band van deze? Ik vind Jacques een mooie band. Ik vind ze alle twee mooi, maar dat is persoonlijk vind ik dit het mooiste. Dat is in mijn beleving
ja, wel een van de hudderen die er best kennen. En ja, dat vind ik heel mooi. Hardcore. Ja, te gek. Dat klinkt super. Mijn favoriete hardcore band wie altijd Biohazard. Is er een van die drie die een beetje in de buurt komt of net? Wow. Ik denk het net. Nee? Ik zou zeggen... Qua stijl bedoel ik. Ja, nou, dan neemt ze wel een naam, maar dat kan je net samen even niet in huis zetten. Nou, nee, ik bedoel net qua kwaliteit, maar dat ben natuurlijk de echte jongens uit Brooklyn, ik snap het wel. Maar qua stijl, is het een beetje... Ik denk dat dit wat... Is het ergens vergeleken bij de oren nam uit de hardcore scene? Nee, ik zoek zo net weten. Ik zit net echt in de hardcore scene wat dat betreft. Maar ik denk dat dit is echt wat moderner dan echt... ik ben oldschool. Ik ben ouderwets. Ja, tuurlijk. Ja, maar ik ben haast 50. Ik ben ouderwets. Ik weet hoe het veelt. Je bloed op geen bloed, toch hingen. Goed jongens, My King Rocks, de first edition. De tweede editie, wanneer komt die? Ik denk van weer in september, ergens. Ja. Maar dat gaan we in nog hollen. Ja, Oké, nou dan kom je hem weer. Even schaamteloze reclame jongens. De trein de warpen, columns weg. Wanneer, hoe en wat kost het? Alles even op een rietje. Nou. Zaterdag 24 maart, dan gaan we los. Dus jij we nu aan het beginnen. En onze voorgangers die zijn het al. En wie had het snel even verloren. Want bij u is die er een raar prijs. Serieus? Wie dacht dat kennen, dat is vast te lastig. Hij heeft nog de prijs ik weer verlegen. Nee. Geintje. Wie een mooie stunt vinden. We hadden hem wel verheugd. We hier hem opnieuw 4 jongen, maar toen zie je het weg mij al dat wisselgeld. Dus we zijn weer een tientje. En al die storkers. Al die storkers, niks. Tientje is geen geld voor drie fantastische bands jongens. De Trein de Warpen. Zet het in de agenda. 24 maart. De zaterdag is in ieder geval 3 fantastische bands. Mij onder oren een EP-presentatie van Angelic Forces. Ja. My King Rocks, first edition. Net stinnen. Mother hen. Ja. Is er een site, Facebookpagina wat hoort? Ja, als je at My King Rocks intypt steeds maar, dan komt het zeker op. Ja. Succes jongens, dankjewel. Dankjewel. We zien elkaar in september, ja? Ja, doen we. Komen we bij. You got a deal. Dankjewel jongens. Ja, wat is het best hoe aan het Ja, nou, Jan van Manen. Echt, ik krijg mijn volk toe. Ik krijg een appje van mijn vrouw. Oh. Dit ken het, Zwartje. Wat? Willem zien flapjes van het overhemd. Echt, jongen. Dit ken het. Nee? Nee, ze hebben bleek. Dit ken ik echt. Oké, goed. Dan ga ik naar de Budbirds. Ik kan mij dat nog skillen. Ik ben haast 50. Dan maak je toch alles of net? Bijna. Bijna. Ja. Van God los, zeggen ze dan. Maar, Almost everything. Jullie mogen ook alles, in ieder geval qua spel doen. Welk nummer gaan jullie spelen? Deze heet Money Talks in Your Head. Nou, soms doet dat wel eens, ja. Ik ben benieuwd. Welke draai? De Budbirds er al jou. Live in Orwin. Safe and sure, no foes at your door. What is well for to get more and more. Yeah, money talks in your head. You've owned has grown and grown. Can't you get that mortgage list? Yeah, money talks in your head. Have you heard what it said? Believe what you have been fed. Yeah, money, it talks inside of your head. Have you heard what it said? Yeah, money, it talks inside of...
believe what you have been fed. Yeah, money, it talks inside of your head. Have you heard what it said? Yeah, money, it talks inside of your head. Ah, lekker, lekker, lekker. De Mudbirds, meisje Biden, hier dus. René en Ellen. Zullen we nog even noemen waar we net? Ja, dat kan. Ja, hij heeft nog een... Ja, kan. Zeker. Er wordt even wat wisselen. Kapa erop zetten. Bist u er ook klaar voor? Ik ben er klaar voor, ja. 2018, ben je een festivalgroep of juist net? Hoe zit het daar? Ik denk dat wij eigenlijk luistermuziek zijn, eerlijk gezegd. Ja, voor de liefhebber. Echte liefhebbers. Ja. Dus, old school, heerlijk. Nou ja, een young school mag ook. Ja, absoluut. Ja, nee, ik wil er net iets op plakken wat verkeerd is. Klaar. Hoe heet het nummer wat je nu? Deze heet Time Comes, Time Goes. The Mudbirds, live in Noorderwind. Drink what you need now till you drop. Yeah, time comes, time goes. I ask, yeah, do you know? De Mudbirds. Meisje bij dus. Ellen en René. Tiege, dank voor je komst, jongens. Wat mij betreft, alweer tot de volgende keer. We plannen wel eens even de datum. Dat gaan we doen. En was nog steeds de plannen ben wel duidelijk. Lekker schreeuwen. Ja, vooral dat. En dan, wie weet, plaatwerk. Plaatwerk en het gaat maar door, ja. Nooit meer stappen. Dank wel, jongens. De Mudbirds, hier live in Noorderwind. Straks meer live muziek hier onder oren van Barry Barnes. Jan Vermaning, hoe vind je met de soundcheck? Ja, we gaan nou los. Dus even een videoclip. Even een leuke videoclip. Even een leuke. Ellen Walker, maar is nog een Oké, een clip dus. Nee, Ellen Walker. Hartstikke mooi. En wij gaan straks terug echt met Galder.
What's the trick? I wish I knew. I'm so done with thinking through all the things I could have been, and I know you wanted to. All it takes is that one look you do, and I run right back to you. You cross the line, and it's time to say F you. What's the point in saying that when you know how I'll react? You think you can just take it back, but shit just don't work like that. You're the drug that I'm addicted to, and I want you so bad. Guess I'm stuck with you, and that's that. 'Cause when it all falls down, then whatever. When it don't work out for the better, if it just ain't right and it's time to say goodbye. When it all falls down, when it all falls down, I'll be fine. I'll be fine. You're the drug that I'm addicted to, and I want you so bad, but I'll be fine. Why we fight? I don't know. We say what hurts the most. Oh, I tried staying cold, but you take it personal. All these firing shots and making ground, it's way too hard to call. But I still can't let you go. 'Cause when it all falls down, then whatever. When it don't work out for the better, if it just ain't right and it's time to say goodbye. When it all falls down, when it all falls down, I'll be fine. I'll be fine. You're the drug that I'm addicted to, and I want you so bad, but I'll be fine. I'll be fine, fine, fine. I'll fly, fine, fine, fine. I'll be fine, fine, fine. I'll fly, fine, fine, fine. I'll be fine, fine, fine. I'll fly, fine, fine, fine. I'll be fine, fine, fine. I'll fly, fine. 'Cause when it all falls down, then whatever. When it don't work out for the better, if it just ain't right and it's time to say goodbye. When it all falls down, when it all falls down, I'll be fine. I'll be fine. You're the drug that I'm addicted to, and I want you so bad, but I'll be fine. And that's that. Alan Walker. We draaien het in ieder geval in deze aflevering van Noorderwind Live. Ik ga even naar een van mijn gasten. Ik vind het altijd leuk dat er is. Johannes Posma, hoe is het met jou? Ja, goed, joh. Vaak die heren bij collega Arjen Overmaat, maar dan best op de telefoon. Maar je wordt haast de taxi pakt en je maar even heen. Ja. Ik zei net helemaal maar stellen. Zo is dat. Ik vind het altijd leuk dat je erbij bent. Ja, natuurlijk. Rory Gallagher, zei hij dat wat? Ik ga er wel eens van ja. Nou, helaas, die man leeft niet meer, maar Barry Barnes zal er aan zijn spinnoemers verspillen. Dat zullen we even, ja. Ja, wordt fantastisch. Leuk dat je er bent, man. Ivo Posma, alles goed? Alles goed. De vorige, de Mudbirds. Mudbirds, die vond ik fantastisch, maar dit vind ik mooi. Alles hier. En we hebben Gaal er nog in de prachtige mooie groene pakjes. Ja, ik ga wel even op de contrabas spelen. Oh, daar had ik alweer oorzetten. Stiekem, ja. Wordt ontstemd natuurlijk, neem ik hoor. Dat was wel vanuit hier. Ja, kom goed. Hij is een ontstemd nou, hij is nog ontstemd. Want in kwart in het koppeltjerk hier in Leeuwarden. Volkert, hoe is het bij jou? Ja, nog steeds goed. Doet Jan Vermaan een beetje leuk, Cindy van mij? Ja, dat gaat 2 handen op 1 buik. Hè? Ja, hè? Ja, zeker. Hij had wel een buik, hè? Ja, dat sowieso. Hij stapt maar roken. Hè? Hé Jan, dus je stopt met roken, Jan? Ja. Ja, daar krijg je een buikje van. Daar ben ik intussen achter. Ja, bij mij staat misschien. Bij mij niet. Misschien hier. Oh, doe klaar het voor. Hé, maar ik heb even het nice. Dan kan ik even via de soundcheck. Oh, even een break? Ja, even een break. Break! Straks dus Galder en Barry Barnes live in Noorderwind! De Mandenmakers Marathon met 25% korting op al onze keukens. En u maakt iedere dag kans op een gratis keuken. En we zijn elke dag open tot 10 uur, dus kom snel langs. U heeft nog 2 dagen. Mandenmakers, het huis van keukens.
Wist je dat je met jouw drumstel kinderlevens kunt redden? Ruim op voor Kika. Verkoop spullen die je niet meer nodig hebt of koop iets moois op marktplaats.nl/Kika. En geef zo kinderen met kanker een toekomst. Zo, dat is cool van Kruidvat. Nu alle Cool haarverzorging en de nieuwe Cool haarkleuring 1 + 1 gratis. Ga dus voor een good hair day snel naar Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Nu bij Aldi, weekend highlights. Bijvoorbeeld diverse Merci paaschocolade, zoals een Merci paashaas 120 gram voor 1,79. Wie wil dat nou niet? En een voordeelbox met 6 soorten vlees, zoals Beter Leven shawarma-reepjes, voor maar €10. Dat wil toch iedereen? Yes, voor mij. Altijd voordeel, voor iedereen. Aldi weekend highlights, van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Bath & Body. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Bath & Body. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Als ze dus terug onder onze gast uit Engeland wij. En dan jaren we vooral nummers van Rory Gallagher. Hij was fantastisch toen hij nog leefde. Maar zijn muziek is nog altijd actueel. Maar nu eerst het nieuws met Dieter Seijers. De veiligheidsregio Friesland schrikt net van de nijste cijfers over de onrietijden van de brandwacht. De brandwacht hier in Friesland vliegt hier gemiddeld 9,6 minuten nodig om te plak te wezen bij een brand. En dat is 24 seconden langer als het hier ervoor. Maar dat is helemaal niet slim, zei de veiligheidsregio. Want het past bij het beeld dat er in Friesland minder kazernes binnen en dat de brandwacht dus langer tijd nodig gaat om te plak te komen. Directeur Wim Kleinhuis van de veiligheidsregio is correct grutsk op de cijfers. Dat je even realiseert dat wij binnen 4 minuten die vrijwilligers gemiddeld optreden hebben. Nadat een telefoontjekamer is. Hè. Dat is een vrijwilligersorganisatie. Meestal moet van hoe ze van hun werk komen naar de kazerne en omklaaien. In die auto zitten en dat door het gemiddeld maar 4 minuten. Er is een hulpverleningsinstantie in Nederland die dat presteert. Suzanne Skulting docht toch mooi aan het wereldkampioenschap shorttrack in Montreal in Canada. Ze wie van de week ziek, zie je koorts en ze twijfelen daarom als ze wel mooi van koer. Skulting reviewt de kwalificatieronde van alle 3 afstanden. Montejoen, dan worden de eerste medailles verdeeld. Bij de malje rieden ook Shinky Knecht en Itzak de Laat. Bij de relay rieden naar alle gedachten ook nog de Vriezen Rianne de Vries en Daan Breusma mooi. Bij skipswerf Bielsma in Watten is het de eerste van een serie van 3 werkskippen van Rijkswettersteed in het Wetterlitten. Voor de werf wie dat een grote opdracht, die zwaar het voor een soort werk. Het is ook een bijzonder skip, zei directeur Bielsma van de skipswerf, want het is een skip dat 2 kanten uit varen kan. En dat had alles te krijgen met het werk dat het dwaamaat. Wij hebben dit schip de opdracht gekregen vanuit een Europese tender. En Rijkswaterstaat hier de vraag stelt van, joh, wij moeten een schip hebben, een multifunctioneel schip voor diverse taken. En omdat die diverse taken uitvoeren, willen we elk iets anders dan een conventioneel schip. En dat gaan wij maken. Michel Flap van sportclub Heerenveen is terug Jong Oranje bondscoach Art Langeler oproepen voor de oefenwedstrijd in Jong België. Het is de eerste keer dat Flap opname wordt in de selectie van Jong Oranje. Teamgenoot Pelle van Amersfoort zit direct bij. De wedstrijd in Jong België is die in Doetinchem. Daarna sluit Flap om bij Oranje onder de 20. Maar die ploeg speelt er die weekend in Tsjechië. Dan het waar, de lucht is broen en er is kans op sneeuw, dus je hebt een stevige eerste wien en het is om het vriespunt heen. Vannacht dan vriest het tussen de 2 en de 5 graden. Morgen is het droog, het waait het is om het vriespunt heen, nachts is het min zo'n. Hast u verstand van trucktechniek? ESA Trucks, official DAF-dealer, ziet monteurs, truckspecialisten en servicemijwerkers. Ga naar esatrucks.nl. Hoppa! Nog meer Stella. 14 gloednieuwe e-bike testcenters, nu geopend. Bezoek een van onze 31 e-bike testcenters en profiteer van onze fantastische openingsacties. Kijk op stellafietsen.nl voor het dichtstbijzijnde e-bike testcenter en sla je slag. Nu bij Aldi, weekend highlights. Bijvoorbeeld diverse Merci paaschocolade, zoals een Merci paashaas 120 gram voor 1,79. Wie wil dat nou niet? En een voordeelbox met 6 soorten vlees, zoals Beter Leven shawarma-reepjes, voor maar €10. Dat wil toch iedereen? Yes, voor mij. Altijd voordeel, voor iedereen. Aldi weekend highlights, van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi.
Nog meer Stella. 14 gloednieuwe e-bike testcenters per direct geopend. Profiteer van fantastische openingsactie. Bezoek een Stella e-bike testcenter. Nu ook bij jou in de buurt. Hey John, ga je ook wel eens met je schoonouders uit eten of niet? Oh nee, je hebt natuurlijk helemaal geen vriendin. Het is voor iedereen beter als je compleet bent. Kom nu naar Phona's Wolvenga en combineer producten van KPN. Met KPN Compleet krijg je dubbel zoveel MB's, minuten en sms'jes die je in de hele EU kunt gebruiken. En elke maand €5 extra korting per mobiel abonnement. Nou, als dat niet compleet klinkt... Als je bedrijfswagen je gereedschap is, kun je als vakman rekenen op het vakmanschap van Renault. Bovendien profiteert de vakman van extra voordeel. Want bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master kan het voordeel oplopen tot wel €5.000. En leasen kan al vanaf €97 per maand. Renault Bedrijfswagens voor de vakman. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Ook een mooie combinatie. KPN en een nieuwe Samsung Galaxy S9. Natuurlijk bij Phonehouse. Kom nu naar de winkel. Er is er altijd één in de buurt. Omroep Friesland. Noorderwierlijn. Wij Willem de Vries. Als je naar de klokzorg en de zoen, je zes keer nog in de tweede helft zitten van dit programma. Onder andere met Volker Wesseling. Ja, wees. Ik heb een leuk klusje voor die. Ik kreeg vanaf Keninken kreeg een envelop, maar moest u die even van me hier bij mij? Ja, dat doe ik. Omdat ik... Nou, wat hast je? Het is een kaart. Ja? Waarschijnlijk ruchten onder het feit dat het 50 wust. Aast. Het wordt er sabotien in. Ja. Je staat op. Hartelijk gefeliciteerd, Abraham. Jeetje. Ja, dat ik nog. Die titel die kist er ook weer bij zetten. Ja. Hoi Willem. Ja. Maak er een mooie dag van. En veel lol met elk... Ik dacht, Do neemt het wel even hoe. Nee, oké. Het is trouwens van die buurjongen. Oh, ja. Henkie. Precies. Ja. Havenkamp. Ja. Oh, wat leuk, hè. Nou, die hest maar weg. Ja, dankjewel, man. Ben er mensen die willen ook een kaartje sturen willen? Dat kan. Gewoon de man. Ja. Dat is leuk. Ja. Zijn adres die je net op, maar die kan bij mij vregen. Ja, ik ben over gehoord. Dankjewel, jongen. Ja, alsjeblieft. Ja, Henkie, dankjewel. Ja, Henkie weer een fantastische boer, jongen. Die went het helaas net met Nijs mee. En die stuurt samen een kaart. Vind ik hartstikke lief. Dankjewel. Goed, straks terug dus mijn live muziek. Het is nog steeds met die poster te knoeien. Willem, ik weet nog toen ik zo oud als volk had weer, toen wist ik dingen die ik nou net meer weet. Toen wist ik bijvoorbeeld dat als man 50 waren, dat het echt hele oude man. Dat is echt heel oud wie. Dat wist ik toen. Je bent 52, hè? Ja. We beginnen al te roeken. En het roekt net zo hard uit de bluff. Komt-ie. Niets is beter dan met jou de kou trotseren. Er zijn mensen die naar warme landen emigreren. Maar we hebben geen geld in onze koude handen, dus we gaan maar naar je ouders in zoute landen. In zoute landen. En dan zitten we hier in het oude standhuis. Wat je vertelt houdt me nuchter en man. Boven mijn hoofd zie ik de grijze wolk. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. Wij zitten hier in het gammele strandhuis. Maakte me toch al nooit uit waar we waren. We verzuipen onszelf in de kracht van je vader. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. Niets is mooier dan met jou het land doorkruisen, op mistroostige plekken je bij moeten hebben. En te zien dat het goed is, te zien dat we bruisen. En met vodka en met blokking, tussen reddingsbanden. En dan zitten we hier in het oude standhuis. Wat je vertelt houdt me nuchter en warm. Boven mijn hoofd zie ik de grijze wolk. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. Wij zitten hier in het gammele strandhuis. Maakte me toch al nooit uit waar we waren. We verzuipen onszelf in de drank
Wat je vertelt houdt me nuchter en warm. Boven mijn hoofd zie ik de grijze wolk. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. Ik ben blij dat je hier bent. Ik ben blij dat je hier bent. Ik ben blij dat je hier bent. Wij zitten hier in het gammele strandhuis. Maakte me toch al nooit uit waar we waren. We verzuipen onszelf in de drank van je vader. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. In zoute landen. In zoute landen. In zoute landen. Zoutelanden, mijn mooi Belgische dame erbij. En dan had natuurlijk oer Bluff. Brengt dus bij Gaalder, Trijhem. Prachtig mooi, maar ik moet ook even zeggen, als je de radio aan hebt. Ik heb mooie groene, kleurige broekophouders, bretels, broekophouders. En het is wel leuk, want dan komt Gaalder binnen. Helemaal in green. Ja, met echt een iersgreen, hè? Ja, met mij om. Ja, dit klopt helemaal, joh. Nou ja, we zitten midden in het Sint-Patrick's gebeuren steeds maar. Dus vandaar deze heerlijke fout te pakken. Nou, fout, maar tussen aanhalingstekens. Dit zit er fantastisch uit. Dit is de stem van Douwe Dijkstra. Stel de rest van de band even voor. Ja, Gert de Jong en dat is Gerrit Gerlsma. Ja, mooi om te binnen, jongens. Er komt van allerlei leuke dingen hoor, want je bent alleen maar St. Patrick's Day bezig met een optreden in een koepeltjerken. Prachtig mooie locatie. Daar gaan we straks op praten. Zullen we eerst even live noemen hoor? Oh, graag. Ja. Welke game doen we net? 1, 2. Eerst 1. Eerst 1. Dan. Ja. Dan maar even bijkomen. Ja, nee, prima. Dan doen we even de Irish pub. Ik ben er helemaal voor. Gaalder! Well, you walk into a city street, you could be in Peru, and you hear a distant calling, and you know it's meant for you, and you drop what you were doing, and you join the merry mob, and before you know just where you are, you're in an Irish pub. They got one in Honolulu, they got one in Moscow too, they got 4 of them in Sydney, and a couple in Kathmandu. So wherever you sing or pull a pint, you'll always have a job, 'cause wherever you go around the world, you find an Irish pub. Now the design is very simple and it usually works the same. You'll have your razor youth and score in the Ireland England game, and you know you're in an Irish pub the minute you're in the door. For a couple of guys with boatdrinks will be murdering Christy Moore. They got one in Honolulu, they got one in Moscow too, they got 4 of them in Sydney and a couple in Kathmandu. So whether you sing or pull a pint, you'll always have a job, 'cause wherever you go around the world you find an Irish pub. Is Norwegian and the manager come from Cork, and the lad that's holding up the bars is only Eaglesford. He was born and bred in Bolton and his mum is from Kildare, and he's going to make his fortune soon among the County Clare. They got one in Honolulu, they got one in Moscow too, they got 4 of them in Sydney and a couple in Kathmandu. So wherever you sing or pull a pint, you'll always have a job, 'cause wherever you go around the world you find an Irish pub. For me to go, I'll have to catch me train. When you leave, you're sitting at the bar and face the wind and rain. So I'll drink the pint you owe me when I'm not gone on the drive. When we meet next week in Frankfurt in the fields of Athenry. They got one in Honolulu, they got one in Moscow too, they got 4 of them in Sydney and a couple in Kathmandu. So wherever you sing or pull a pint, you'll always have a job, 'cause wherever you go around the world you find an Irish pub. They got one in Honolulu, they got one in Moscow too, they got 4 of them in Sydney and a couple in Kathmandu. So wherever you sing or pull a pint, you'll always have a job, 'cause wherever you go around the world you find an Irish pub. So wherever you go around the world you find an Irish pub. So wherever you go around the world you find an Irish pub.
Gelder, straks dus nog volle meer over live muziek, maar praat ik nog even over de concerten die er komen. En oerl binnen Ierse pub op een wereld, gelukkig maar. Kun je eens een mooi pintje pakken. En nou, gezellig waren in ieder geval. Hawaii Tech, Frede Mickey hier, straks bij Barry Bonds, je live in de studio. Met nummers van Rory Gallagher, maar eerst Waylon. It's a fine, fine line between whiskey and water into wine. It's a long way home when you're down and out here on your own. It don't matter who you are when it's time to lock and load. Everybody's got a little outlaw winner. Cold peas hiding in the blacked out denim. Heartbeat beating to a rock and roll rhythm, yeah. Everybody got a couple scarred up knuckles. Blood on the boots and the back up buckle. Diamondback rattle with a quick strike venom. Everybody's got a little outlaw in 'em. When they knock you to the ground, you ain't gonna let nobody keep you down. When your back's against the wall, that's when you gotta learn to stand up tall. Be that rebel fight inside of you, it's been there all along. Everybody's got a little outlaw winner. Cold peas hiding in the blacked out denim. Heartbeat beating to a rock and roll rhythm, yeah. Everybody got a couple scarred up knuckles. Blood on the boots and the back up buckle. Diamondback battle with a quick strike venom. Everybody's got a little outlaw winner. Everybody's got a little outlaw winner. Chrome peas hiding in the blacked out denim. Heartbeat beating to a rock and roll rhythm, yeah. Huh. Everybody's got a little frontman swagger. Stone cold rolling like a young Mick Jagger. A new tattoo that you can't keep hitting. Everybody's got a little outlaw winner, yeah. Oh. Everybody's got a little outlaw winner. Waylon, hoe gaat er aan op Eurovisie Songfestival van Nederland? Hij zal in ieder geval uitkomen voor Us Lom. Dat weten we in de toekomst. We hebben nota onder een optreden van Barry Barnes, die is on tour. Jong doet die Frieske Piel, nu in het prachtige muziekcafé Ma Kelly's. Maandag Lutje Broek. Het is een kwarte tournee en dat zit natuurlijk altijd in het teken van Rory Gallagher. Hij komt van origine uit Manchester. And your first love with Rory Gallagher, when did it start? 1970. Oh. I'm very old. Yeah, me too. Yeah, no, 1970. Yeah. What was it? Did you saw him live or did you hear him on the radio? I went to buy Led Zeppelin 2 at the shop. Great record. And they didn't have the record. So, but I had 15 shillings in my pocket. And being a young man, they were burning. And I saw this album cover, Taste, on the board's Taste, and I bought it. And then I went to see Rory a few weeks later at the Free Trade Hall, and life changed. And when did you start to play his songs? Then. Immediately? Actually, I've just been telling people recently, I was in a band in 1970 called Kenny Walker and the Seventh Decade. Great name. And then, but there was a soul band. So I said, I want to play these two Rory tunes. I wanted to play What's Going On and Morning Sun. And we played them, and like nobody liked them in the audience. So Kenny Walker, the leader of the band, said, we're not playing them anymore. I said, no, bye. Ciao. Did you ever play for him? Who? Rory? No, never. He never heard you playing? I never met him, no. One day when I go up there, I'll get the old crooked finger. Oi, come here. Come here a minute. Let's get a pint and we talk about it. Yeah. Introduce the band, please. Dave Burns on bass guitar. Nice to have you on the show. Another Manchester man. Yeah. Steve Richardson behind the piece of plastic here. Hey! All the way from Orpington in Kent. Okay. What's this first song you're going to play? Chin Kicker. Live in Noorderwind.
Well, it's a shake, kick 'em morning. I'm gonna kickstart the day. I'm gonna wind up my machine and I'll be on my way. It's a burning fever. Woke me up my dawn. Didn't have a choice, I had to carry on. Oh, well, the engine's overheating. And I'm running out of gas. Only got the two speeds and it's slow and fast. Yeah, I've got to find a town, got more action. Gotta find a place, days open late, right away. Oh, well, I've got to find a town that's got more action. Gotta find a place, days open late, right away. CC Mama, motorcycle queen. Well, you sure look pretty good in the tight blue jeans. I need cold black coffee. I need eggs and grease. Jumping up the truck about a water sleep. Well, it's a shame, take a morning. I'm gonna turn up the heat. Racing all the truckers and I'm gonna be. Well, it's a shit kick of morning. Oh, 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 oh. Just give me cold black coffee. Give me eggs. Give me grease. Stumbling up the truck to burn a water sleep. CC Mama, motorcycle queen. Sure look pretty good in those tight blue jeans. Here we go.
Het goeie nieuws is straks naar het trein, zullen ze nog meer ervan. Jongspelers in Mark Kelly's, Friske Pjal en Appie. Ik ken hem al een paar hier gelukkig, want die komt dan bij dit soort bands. Daar ben ik altijd wel hartstikke blij mee. Dit is fantastisch, hè? Van hoeveel keer hast je eigenlijk in de kroeg? Ja, ik ben het tel een beetje kwijtraken, maar wel een keer of 5, 6 dagen gast. Hoe dat ooit begonnen? Want koerst toen helemaal? Nou, dat is via Cross Guitars gang, hè? Via je maat dan die leidt de contacten dan met Barry en dat die man die komt een keer deel en dat valt zo goed in de kroeg bij de meesten en dan mag de man altijd wegkomen. Mooie kerel, hè? Ja, deze wordt die mag alle weken wel komen. Ja, zeker. Ja. Ja, Rory Gallagher, het spreekt voor zich natuurlijk. Ja, dat is gewoon pure muziek en op de manier hoe die man het speelt, dat is mijn fiek als eigen tegen, dus dan denk je van Gallagher steert daar, is hoor. Dus ja. Hast du Gallagher zelf ooit live, joh? Nee, alleen maar op een hoesje van. Had je een luidspelen en voor tournee ging je de hemelvaart aan, om het zo maar zo te drukken. Ja, juist. Ik ben heel letterlijk pas met dit soort muziek begonnen. Ik ben ik wat te saai stromer, hè? Ja, ik had het echt leren maken, laat ik het zo zeggen. Ja. Cross Guitars komt er ook weer aan, hè? Ja, maaien, hè? Hemelvaart, weekend. We hebben een mooi vol programma. Ja. Ben je al klaar met de hele programmering? Ja, de programmering is helemaal klaar. Ja. Ik sta net uit de kop, maar er komt een brief komen. Ik heb het een keer aan met Jan Marten, die maat is direct. Ja. Die regelt nog steeds de bands, hè? Ja, een mooie samenspraak met alles, hè? Dus zijn jongens onmisbaar. Dus voor de kroeg en voor de bands. Ja, ik kan me voorstellen. Nou, even heel kwart, want de kind straks nog even uitgebreid waren over Cross Guitars, want het komt er weer aan. Wat haast, want je bent heel divers. Ik het Boeteland voorbij. Ja, nou ja, als je Bottleneck en Ralf de Jong, dat is hier Nederlands. Hè? Dat is Bottleneck is Fries en Ralf de Jong is Nederlands. Goed, dus komt Rolf direct nog weer even spelen. Ja, diezelfde wijn, of de Vreeds komt er direct. Want dan speelt er jongens op Oerak. En we gaan een band uit Noorwegen, waar Hercules, 2 jaar had die ik spelen, met al die eigen nummers, met al die boogie-rock. Dat is geweldig. En een band uit Frankrijk, waar Carousel Vertigo. Dat is pure rock. Dat valt heel goed bij ons. We zijn ook lekker in Gallagher sfeer. Deze middag, we hadden Jack Bottleneck, we hadden orenbands, Ralph de Jong, blues. Vocal Roses, daar hebben we een speciale bal mee, leuk hè? Ja, Vocal Roses. De dames. Die hebben hier al een keer wijkaapt op de media, wie staat nou hoor? Ja, mijn naam hè? Ja, en toen vertrouwde die vrouw in het buurt, hè? Dat had ik toen ook wel, ja. Als dat maar goed komt, zei dat toen. Als ze bent er nog. Ja, ze bent al voor de tweede keer of zo al. Dus, ja. Dat is wel goed gegaan. Ja, dat is geweldig. Die vrouwen die vinden dat ik fijn. Dus, ja. Leuk man. Goed jongen, we praten straks nog wel even verder. Jan Marten is direct door het onderhoren de programmering voor dat festival. Dus daar hebben we straks meer door. Galder, daar praten van mij, maar ik zei zullen nog live optreden en Barry Barnes zal ik nog meer noemen spelen. You can get some coffee or something like that. Yeah, you got a break for a couple of minutes. Thank you very much. Goed, wij gaan straks naar het laatste uur. Naar de break. Goeie. In Friesland doen we het maalkoor. Stem daarom voor solidariteit en dwarsmus. Stem 21 maart in jouw gemeente op de PvdA. Op zoek naar een heerlijke geur? Bij Easyparis Excel helpen we je graag. Nu 25% korting op bijna alle geuren. In de winkel of op easyparisexcel.nl. Nu bij Aldi, Weekend Highlights. Bijvoorbeeld diverse Merci Paaschocolade, zoals een Merci Paashaas 120 gram voor 1,79. Wie wil dat nou niet? En een voordeelbox met 6 soorten vlees, zoals Beter Leven shawarma-reepjes, voor maar €10. Dat wil toch iedereen? Yes, voor mij. Altijd voordeel, voor iedereen. Aldi Weekend Highlights, van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Mijn naam is Lilian Marijnis en ik vraag me af... waarom wordt er winst gemaakt in de zorg terwijl u hoge premies betaalt? De SP kiest niet voor snelle winsten, maar voor elkaar. Stem 21 maart. SP. Voor elkaar. Beleef de snelste teamsport ter wereld. IJshockey in de Tialf Arena. Een spetterend en sportief uitje met je vrienden, familie of kinderen. Op zondag 18 maart. Game 2 van de finale playoffs. Unis Flyers versus Heijs Den Haag. De wedstrijd begint om 5 uur. Toegangskaarten kun je bestellen via unisflyers.nl. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Christian Bonenbakker met het NOS Journaal. De Russische president Poetin heeft waarschijnlijk persoonlijk opdracht gegeven voor de vergiftiging van de voormalige dubbelspion Skripal. Dat zegt de Britse minister van Buitenlandse Zaken Boris Johnson. Skripal werd samen met zijn dochter begin deze maand in Engeland aangevallen met zenuwgas. Ze liggen allebei in het ziekenhuis. Het Kremlin noemt de beschuldiging van Johnson schokkend en onvergeeflijk.
Volgens Moskou overtreedt Johnson alle regels van het beschaafde diplomatieke verkeer. Het Kremlin herhaalt dat Rusland niets met de vergiftiging van Skripal te maken heeft. Minister De Jonge van Volksgezondheid vindt het heel zorgelijk dat er een jonge vrouw is overleden na het gebruiken van het zogenoemde zelfmoordpoeder. Een vrouw van 19 uit Uden maakte 3 weken geleden een einde aan haar leven met het poeder dat ze voor €1,5 kocht op internet. De coöperatie Laatste Wil liet vorig jaar weten dit poeder te hebben gevonden als middel voor een humane zelfgekozen dood. De A67 bij Eindhoven blijft na een ongeluk met een tankwagen langer dicht dan verwacht. Vanochtend reed de tankwagen die vanuit Antwerpen kwam door de middenvangrail. Nadat de wagen was gekanteld is er een auto tegenaan gebotst, waardoor er een lek ontstond in het vat. De wagen vervoerde volgens het Eindhovens Dagblad gootsteenontstopper. Het leegpompen van de tank duurt langer dan verwacht. De rijbaan op de A67 bij Eersel blijft dus voorlopig nog dicht. In de kwartfinales van de Champions League spelen de finalisten van vorig jaar tegen elkaar. Juventus speelt eerst thuis tegen Real Madrid. Verder is er een Engels onderrondje tussen Liverpool en Manchester City. Barcelona speelt tegen AS Roma en Sevilla neemt het in de kwartfinale op tegen Bayern München. Het weer, de regen die af en toe valt, gaat vanuit het noorden over in sneeuw. In het noorden is het hooguit 2 graden, in het zuiden nog 10. Morgen in het zuiden soms lichte sneeuw en langs de noordkust trekken wat sneeuwbuien voorbij. Op andere plaatsen blijft het droog. Morgen zijn de maxima rond het vriespunt. Dit was het NOS Journaal. Nog 1 uur de game. Mij Noorderwind live. En dus mij een soort live muziek. Maar we hebben nog wat leuke tips voor Jim. Bij hem gewoon heen kennen het weekend en de komende weekend. Maar vooral een product van Rory Gallagher. Vertolkt door Barry Barnes. En wie haar Gaalder. Graag gedaan, Alex. Goeie. In Friesland doen we het maalkoor. Stem daarom voor solidariteit en dwarsmus. Stem 21 maart in jouw gemeente op de PvdA. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutum. Nu bij Pearl, dubbele leeftijdskorting op een multivocale bril. Bent u 55 jaar? Dan ontvangt u maar liefst €110 korting. Bekijk de voorwaarden op pearl.nl. Nu bij Aldi, weekend highlights. Bijvoorbeeld diverse Merci Paaschocolade, zoals de Merci Paasa's 120 gram voor €1,79. Wie wil dat nou niet? En een voordeelbox met 6 soorten vlees, zoals Beter Leven shawarma-reepjes, voor maar €10. Dat wil toch iedereen? Yes, voor mij. Altijd voordeel, voor iedereen. Aldi weekend highlights van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar we intussen een complete excursie hier hebben. Dus de harde zaal vol. Hoi, hoe heet je? Joke Herwijn. En bij welke club ben je meer? Bij de Vrouwen van Nuus. Oh, Sneed. Ja. Even een excursie. Ja, we hebben even een excursie. Ken je Rory Gallagher? Nee, ik niet, persoonlijk. Nou, we gaan aan zien muziek aan en we gaan Gaalder en weer mooie folkmuziek. Oh, dat is prachtig. Ja, daar hou ik al van. Nou, leuk. Blues, lekker zitten. Maar ik ben eerst een plaat opkondigen en die is van Rondé en Why Do You Care? Flashes, I don't mind.
words are too different and I cannot decide if it's a feeling that you hide. Can you take it off my mind? Oh darling, my darling, why is it hard to find? Is it our love or just our kind? Why do you care that I know? Everybody stays when it's time to go. Why do you care that I know? Silent is the grave, I won't tell a soul. Why do you care that I know? Everybody stays when it's time to go. Why do you care that I know? Why do you care that I know? We might have been the loudest. We could have been the baddest of the bunch. Yeah, let us be the tallest. Higher than the fears we can overcome. Yeah, we might have been the loudest. Why do you care that I know? Everybody stays when it's time to go. Why do you care that I know? Silent is the grave, I won't tell a soul. Why do you care that I know? Everybody stays when it's time to go. Why do you care that I know? Why do you care that I know? Rondé brengt u weer bij Gaalder. Drie heren, prachtig mooi groene Ierse pakken, zag ik het wel in me. Naast me zit Gjalt, acteur, scootjeman natuurlijk, maar vooral ik muziekliefhebber, accordeonist. Wie kijkt over die accordeons, komen we straks nog even over te spreken. Er zit altijd weer een mooi verhaal achter. Even, Gaalder, wat is dit voor? Dat zijn betjonende hymnen. Betjonende hymnen? Ja. Oh jee. Ja, in de oudheid, zeg maar in het vierde griezen verliezen om de mensen die het net helemaal rechthalig zijn, om die wat te helpen kregen, die kroeren. En om die kroeren kracht bij te brengen, dan scanderen ze daar Galders bij. Dus dat wie zeg maar gezangen om de kroeren kracht bij te gaan. En waren dat hier in Friesland? Of want je speelt Schotse muziek, Ierse muziek? Of komt het juist uit Noordhoeken van Europa wij? Nee, dan kan je wel in een breed schaal, dan zeg ik gewoon Noord-Europa, want dat wie in Scandinavië, dat wie dus zeg maar in Ierland, Schotland, Engeland, maar dus ik de Germaanse volkeren die dienen dat ik al ja. En die wutten, dus zeg maar het wut Galder, dat is dan natuurlijk in Oorland wordt het krijgt een beetje oorstaveren. Ja, maar in principe wel hetzelfde dus. Absoluut, ja. Grappig, wat een verhaal. Joh. Hoe lang heb je hem deze pakken nog, joh? Nou, als je... Waar had het betocht? Oh, dan begin ze alle treinen ook al. Hij vindt wel steen, hè? Ja, dat zit wel. Ja, voor mensen die de radio geen beeld, totaal niet, maar Ierse plantjes, pompelblaadjes ook. Plantjes. Ja, daar ben de Ierse pompelbladen, leef het samen. Ja, we moeten eigenlijk eerst van die orenblaadjes erop hebben. We dachten, zullen we dat wat promoten, maar Douwers, hij doet dat maar net. Je bent de oren loon houden, hè? Ja, daarom, dat bedoel ik. Hartstikke mooi, man. Goed, jongens, kom maar leuk optreden, zo, dan komen we straks nog te spreken. Eerst maar even live noemer. Welke game dan nog? Nou, ik zie dat Geertje, en dat is natuurlijk een simmer, daar zit ik daar natuurlijk lang mee in boord. Collega Geertje de Vries, ja. Ja, die zit er mooi op een bankje noemen mee. En die had natuurlijk al die mooie jonge blomkes mee om de zeel binnen. Dag dames! En ik zie Afke daar ik nog staan op de zijkant. Ja. En dus dan wie nog even een noemer, dat jet Eileen Ark. En dat vertelt eigenlijk een beetje het verhaal hoe een mooi vrouwen in Ierland versierd waren. Zonder dat ze het in de gaten hier maar toch eigenlijk wel wist. Zonder dat ze het in de gaten had. Ik zeg goed op letten. Galder, live in Noorderwind. Eileen Ark, and that's the darling's name is. Through the barony, her features she was famous. If we loved her, who is there to blame us? For wasn't she the pride of Petrefort? But her beauty made us all so shy. Not a man could look her in the eye. Boys, oh boys, sure that's the reason why we're mourning for the pride of Petrefort. Eileen Ark, me heart is growing grey. Every single day you wander far away. Eileen Ark, there's good fish in the sea. There's none of them like the pride of Petrefort. So it was in the beginning.
Eileen Hawke was bent upon the winning. Big McGard contentedly was grinning, being courted by the pride of Petriford. Says she knew a girl that could you not to fetch. At the dead Eileen nearly lost her itch. The upshot of reduction was that now the robber sits with his arms around the pride of Petriford. Eileen Hawke, me heart is growing grey. Every single day you wander far away. Eileen Hawke, there's good fish in the sea. There's none of them like the pride of Petriford. Now this is all I have to say. When you do your cart and make display, now let's turn in the other way for the pride of Petriford. Now boys, this is all I have to say. When you do your cart and make no display, if you want them, just the other way, for the mostly like the pride of Petriford. Eileen Hawke, me heart is growing grey. Every single day you wander far away. Eileen Hawke, there's good fish in the sea, and none of them like the pride of Petriford. Eileen Hawke, me heart is growing grey. Every single day you wander far away. Eileen Hawke, there's good fish in the sea, and none of them like the pride of Petriford. None of them like the pride of Petriford. None of them like the pride of Petriford. Gaalder, G-A-E-L-D, R. Als het al ziekje was op Facebook of wat voor site dan ook. Straks meer. Praten we ook nog even met de heren natuurlijk. Maar ook meer live muziek hier. Onderhoorn van Barry Barnes. Maar eerst Kygo. Emotions like summer, awake to a blue sky, and I turn and hold you as we watch the sunrise. 'Cause this is amazing, running wild we do. My thoughts are hazy, this may be way too soon, but I will never let you go, never let you go, no. I will never let you go, never let you go, no.
Diego brengt dus weer bij speciale gasten onder andere uit Manchester. Wij zijn op tour, 4 optredens. In Mark Kelly's, dat is de kroeg in Friske Pian. En ik had ook Barry Barnes en zien Rory Gallagher verslaan. Did you only play Rory Gallagher songs? Yeah. Just only? Don't ask me to play anything else. Serious? Serious. Yeah. No ABBA, nothing. Take that. No, take that. Nothing. No Slayer? Nothing. Nothing. I'm a one-gal guy. Are there particular countries where Rory Gallagher still popular is? I think Holland is one of it. But is it Germany or other countries? Germany, no. Germany's forgotten about him. Serious? Well, only a small proportion. Okay. Ireland, yeah. Here, very much so. Greece. Okay. Yeah, strange place, I know, to think of Rory fans. He only ever played there once. But yeah, he's big in Greece. Yeah, fantastic. One of his last gigs was here in Leeuwarden. I believe so. Yeah. And actually, a good friend of mine, he just apped me a couple of minutes ago because he heard you playing. He said, "I got a bootleg of one of the last concerts." Oh, really? But did he play after Leeuwarden, or was it his last concert? Did you know? Wasn't his last concert? No, I think he did a concert in the Town and Country in London and Leeds. Yeah. But don't quote me. I'm not an expert. Was it a big shock when you heard that he would die? I was reading the newspaper, and on page 33, and it had an article in the newspaper about the Americans bringing out a new $20 bill. And the $20 bill is mentioned in one of Rory's tunes. Well, I got my baby a brand new $20 bill. And I was singing this song. Turn the page over. Rory Gallagher, Irish guitar legend, dies at 47 on the next page. So I stopped singing and started crying. Yeah, that's the first I'd heard of it. 47. Too young. What's the song you're going to play now? I Fall Apart. For the ladies. Dames, speciaal voor hem. Rory Gallagher, vertolkt door Barry Barnes. Like a cat that's playing with the ball of twine that you call my heart. Oh, but baby, is it so hard to tell the two apart? Then slowly you wind me till I fall apart. I'm only living for the moment that I see your face. When that happens, I know I don't wanna be no other place. Till the end of time, you'll be on my mind.
the day is long. So won't you come where you should be? Like a cat that's playing with a ball of twine that you call my heart. Baby, is it so hard to tell the two apart? Then slowly you will mind me. Ah, lekker. Rory Gallagher vertrok door Barry Barnes en zijn band. See you later in the show, guys. Yeah, you're not ready yet. You're not ready yet. Well, can you play a couple of songs extra in a couple of minutes? Get a bak, ja, pak eerst maar een bak koffie. Ik moet eerst even met Bob praten. Bob de Boer is vaste gast hier. Wie hem weet het, als programma huldig we net alleen een jong talent, maar ook de Lietse Huiskamer concerten. Muziekkamer is daar een van. Hieselum Hartzenburg, muziekcafé De Viel. Bob de Boer. Ja, daar ben ik vorige week geweest. Dat is fantastisch, hè? Geweldige plek. Ja, dat was een popquiz in de jaren 70, 80. Veel disco. En ik dacht, dan moet ik maar aan meedoen. Ik had een paar muziekmaten opgetrokken. En? Tweede plek, eigenlijk gedeeld de eerste plek. Ja, was heel leuk. Geweldige plek. Ik maak net een quiz mee doen. Ik ben daar rap in. Maar goed, Bob de Boer, hier in Verwet altijd iets aan Lieds seeltje, maar is verhuizen gelukkig met Seel en Hol. Nee, kwam daar. Wat zei je? Het prachtig plakje trouwens, mooie locatie. Hoeveel kinderen bij die? Nou, meestal 32, 34 man kunnen erin, Willem. Ja, dan zit het wel behoorlijk vol. Het is ook wel, het is echt huiskameridee natuurlijk. Dus het is wel heel erg leuk en gezellig, hoor. Ja, goed, net zou maar even tussen de planten en de gebakdoors nemen. Maar het is echt een heel mooi zaaltje, kan ik je vertellen. Goed, Bob de beste regelmatig hier, want dan had hele leuke dingen, die programmeert. Ik zeg, er had niks met muziek te krijgen. Maar met Arno Brok bij die. Ja, ook. Moet je... Ja, nee, dat wil ik eerst even van die weten. Even kijken, hoor. Ja, had een affiche van Arno Brok. Ja, ik heb de stoute schoenen aangetrokken. Ik ben naar hem toe gegaan en op het provinciehuis. Voor de mensen die het onder de stien leeft, had de commissaris van de Koninkin van Friesland. Daarom staat het ook duidelijk op. Welkom onder de stien wij, maar wat maakt die benijden? Nou, ik ben vorig jaar begonnen met een serie huiskamergesprekken. En onder leiding van Geert de Vries. En toen hebben we de familie Bielker gehad. Berend Bielker en zijn zus Jetske. Dat was een groot succes. En ik ontmoette Arno, de heer Brok, laatst. En toen zei ik van,
vind je het ook leuk om een keer in een theatertje als gast te zijn? Toen zei hij meteen ja, dus dat vond ik heel erg leuk. En dat wordt een soort interview? Ja, hij wordt gevraagd naar zijn werk, want hij is nu ruim 1 jaar commissaris van de Koning in Leeuwarden. In Friesland, Friesland. Zoals hij dat mooi zegt, Friesland. En er wordt gevraagd naar zijn werk, over zijn verleden. Ik ken hem uit de tijd nog als wethouder van cultuur in Leeuwarden. En nou ja, zijn burgemeesterschappen en Sneek en Dordrecht. En nu is hij terug. Wanneer komt hij bij die? Moet ik even kijken. Dat is op een donderdagavond, 12 april. Hartstikke leuk, man. En ja, ik vind het ook heel leuk dat hij komt, dat hij ja heeft gezegd. Ja. Hij vertelt ook over zijn hobby's, wat hij buiten zijn werk natuurlijk allemaal doet. Dus het wordt een hele brede avond waarin we, denk Arno, goed leren kennen. Voor zover we hem nog niet kennen natuurlijk. Een hele bijzondere man. Wij hebben vaak ook muziek, maar wat zei ik nog? Gleun in een keet? Ja. Mijn hemel, wat is dat nou? Hè? Dat is een heel leuk project van de uitgeverij Regaat, moet ik zeggen. Douwe Coach zal even een boekje pakken. Ja, Douwe Coach, fantastische schreeuwer, verhalen vertellen. Kan dit? Een van de beste van Friesland. Ja, kan dit wel? Ik weet het net, ik get wel. Oké, nou dan horen we het wel. Ik krijg een kwartier voor jou wel een telefoontje. Van, sorry! Lees even uit, want het is een radio, Bob. Ja. Was toen de radio hard even uitlezen, was toen nou hier rond... Ja, nou ik heb een boekje in de hand. Ja, dat is een vies boekje. Een vies boekje, De Wierte Poes van Douwe Coachstra. Maar er staat De Wierte Poes, dames. En oren ontvoeren volksverhalen, als ik het goed op zijn Fries uitspreek. Er zit een dame, het is al opplak trouwens, maar in nog een compromitterende houding, hè? Kun je wel stellen, ja? Er zitten stickertjes op, hoor, voor de radioluister. Dat is Noorderwind-proefd. Goed, maar waar gaat het door? Ja, nou, Douwe die komt van alles vertellen over dat boekje. Je gaat uit die verhalen voorlezen, maar hij neemt ook 2 bijzondere gasten mee. Dat zijn Sietse Sneekweek en DJ Hetenemond. Ja, sorry voor de titel. Maar dit wordt dus Rode Wangetjes morgenavond in Kwanjem. Ik denk dat het een soort red light district in Kwanjem wordt. Als de borden al in waskouwen. Ja, nou ja, de mensen, ja, die heb ik. Als de mensen aankomen, zien ze wel dat het theatertje omgetoverd is in een soort nachtclub. Dus het wordt wel heel erg leuk. Ik wil eigenlijk zo'n pak van die heren wel even lenen op morgenavond. Ik zal aan en vrij dat een van Gaalder hun pak even uitlenen. Ja, nou ja, goed. Het wordt dus helemaal in stijl gedaan. Maar het pikante verhaal dus uit het verliezen wij. Ja, nou, het idee erachter is dat er zijn natuurlijk. Douwe die heeft zich al eens vaker verdiept. Douwe Coachstra in. Sprookjes, een beetje schunnige sprookjes uit Noorwegen en dat soort dingen. Maar er is nog nooit een bundeltje verschenen in de Friese taal. En dat is dit bundeltje. En dat is dus vorig jaar verschenen. Is er een stukje van het? Nou, dat moet Geertje eigenlijk maar doen. Nee, doe ze eens maar, dat ding te zwaar. Ja. Even een liedfragmentje. Oh, verdikkie. Ja, ik zei die gewoon verblokken in mijn skill. Een heel kortje. Pannenkoek bakken. Vind het nou leuk. Een fijn komt geregeld bij zijn faam en dan wordt hij altijd maar haar bed. Maar dat wil de faam niet leiden. Hij moet geduld waan. De faam vregent haar mam om rieën. En mem adviseert het, mast wat zin hem zeggen dat de pannenkoeken leren moet. Die nachts is het serveerd. De ordenduis vreegt mem, nou, hoe wie het vannacht, hoe is het gong? En de faam die lakert en zei, och mem, waar sa on het pannenkoek bakken west, dat het beslag mij nog tussen de billen zit. Gleun in de keet. Dankjewel Bob, ik kom straks nog bij die weerom, want toen had nog meer dingen op agenda. Dus hoor dat beeld even vers, dames en heren. Dan gaan wij even de boodschap. Get vast op pannenkoek. Let op. Ja, je mag wel van jezelf kiezen. Als we je win geweest. Schim aan de Grijnsland. Liberalisme, green, socialisme en christendemocratie. Het past alleer binnen de FNP. Wij willen dwarsen vooruit. Jo, terecht. Kies voor Friesland op 21 maart. Kies FNP. Haarfijne prijs uit Parijs bij Kruidvat. Nieuw van L'Oréal Paris, Colorista Denim en Hot Pink Washout. De uitwasbare haarkleuring voor 1 tot 2 weken. Nu 50% korting. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Als je bedrijfswagen je gereedschap is, kun je als vakman rekenen op het vakmanschap van Renault. Bovendien profiteert de vakman van extra voordeel. Want bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master kan het voordeel oplopen tot wel €5.000. En leasen kan al vanaf €97 per maand. Renault Bedrijfswagens voor de vakman. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl.
Lost in the Greenhouse. Een Friese Romeo en Julia in de kassen van Seksbieren. Met Maartje van de Wetering en Leopold Witte. Te zien van 13 april tot en met 20 mei in het hoofdprogramma van Leeuwarden Friesland 2018. Boek nu op lostinthegreenhouse.com. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Azes, nog een liedje hoor ik het erin. Maar inderdaad, Rory Gallagher, Galder en nog volle mooie verhalen. Dat Azes, nou eerst het Nijs met Tieten Seijers. Ljouwert en Zuidwest-Friesland doggen vjessentemin om inwoners te beloeken bij grote bouwprojecten in de buurt. Dat docht blikken uit onderzoek van belangenorganisatie Vereniging Eigen Huis. De twee gemeenten krijgen dikke onvoldoendes van de inwoners. Zuidwest-Friesland een 3,7 en Ljouwert een 4,1. Mensen vinden dat ze te min jaren over bijgelijks de bouw van nieuwe huizen, de onlis van dieken en de plaatsing van wiemonen. En ze jaren het ook te let, zeggen ze. Het gemiddelde cijfer van alle gemeenten dat het onderzoek dien is een 4,4. Een vrouw uit Drachten had een werkstraf van 30 uur gekregen vanwege stellerij. De vrouw hier bij een winkel vlees en vis meenam zonder te betalen. En van een verstoorde vreun hier ze onder oren een gasmeerder, oude radio's, een fiets en een klok stellen. De man zien bern ontdoet ze dat een paar weken later. De vrouw zei dat ze het kwart van haar vreun haar mocht. Jonkende werkstraf bepaalde de rechter dat de vrouw haar melden had bij de reclassering. Het jerdere IFKS-scootje Oude Zeug is verkocht aan een groep zielers uit Enkhuizen. De Oude Zeug was onder leiding van Elke Dijkstra 2 keer kampioen in 2002 en 2003. De oranje zielde skipper Koos Lamme erop. Hij zit nog verder op het scootje De Singelier. De Oude Zeug werd het stadsskip van Enkhuizen en zal ook wel weer meedoen aan wedstrijden. Vanwege extreem leeg wetter en de eerste wien had rederij Doekse vanmorgen de veertjes tussen Skielge en Haas een beetje onpost. De boot van Skielge naar Haas gaat nou een kwartier oezaan, een kwartier letter als normaal. En middags gaat de boot van Haas naar Skielge net om 3 uur, maar om 11:05. Alle oren afveerten bin wol gewoon neffens de dienstregeling, meldt rederij Doekse. En dan het waar. De lucht is broen, maar kans op sneeuw. Er zit een stevige eerste wien en het is om het vriespunt heen. Vannacht dan vriest het tussen de 2 en de 5 graden. Morgen is het droog, het waait hut aan en het is om het vriespunt heen. Nachts is het min zo'n. Snijden dan hebben we een protte dan is het 12 of 3 graden en nachts vriest het een graad als 5. Goeie. In Friesland doen we het maalkoor. Stem daarom voor solidariteit en dwarsmus. Stem 21 maart in jouw gemeente op de PvdA. De Mandenmakers Marathon met 25% korting op al onze keukens. En u maakt iedere dag kans op een gratis keuken. En we zijn elke dag open tot 10 uur, dus kom snel langs. U heeft nog 2 dagen. Mandenmakers, het huis van keukens. Ja, ruik je het? Eindelijk, lekker. Het voorjaar zit in de lucht. Of het zijn al onze nieuwe geurtjes, want die zijn nu in de aanbieding. Dus kom naar Dio NDA en probeer ze allemaal. Dio NDA, de drogist met aandacht. Femi, hoe heb jij je baan in de kraamzorg gevonden? Ik ben naar de speeddates voor de vacatures in de zorg gegaan. En ik heb daar gesprekken gehad met mensen die werken in de zorg. Ja, en nu ben ik aan het werken in mijn droombaan als kraamverzorgster. Ook werken in zorg en welzijn? Kom naar de Week van Zorg en Welzijn van 12 tot en met 17 maart en ga op speeddate. Kijk op wzwnoord.nl. En welkom bij het laatste jaloeren alweer van het muzikale dwarsplein van Friesland. Zullen we straks ook nog even praten over Gleun in de Kate en al die oren concerten bij Bob de Boer in dat Lietse Huiskamer concertje. Barry Barnes zal nog optreden met zijn band, hij is on tour. Jong dus Frieske Pial, nou eerst de Noorderwien live studio. En Galder, ex-zij zullen optreden en we praten alvast. En Sjogel alvast vooruit op de Koepeltjerke concert, wat ze Jaan Sille. Maar eerst, Niall Horan. She's out of her mind and wraps herself around the truth. She'll jump from that flight and meet you that night and make you tear up the room. Yeah, she loves when everybody's watching. She knows the way her body moves.
new. I know what it's like, I fell for it twice, and now I'm just warning you. She loves when everybody's watching. She knows the way her body moves. She loves the way they all fall back when she says that she loves nobody else but you. She's on the move, she's coming, she's coming, she's coming, she's coming for me. She's on the move, she's coming, she's coming, she's coming, she's coming for me. Niall Horan. What do we? What? The Chicks. What's? Oh no, nothing. No, that's a family show. It's a family show. We're talking about women. Goed. We zien even naar de clip te zien van Niall Horan en Barry Barnes. De Rory Gallagher man begon even over de dames in de clip. Do what? You like clips? Oh yeah. Sometimes you play solo. Sometimes you're touring with the bands. This is Cinnabar. This is what I do most of the time. Yeah. Sometimes I do the acoustic stuff, but I You like it more with the band? I love to rock with my boys. Okay. What's the song you're gonna play now? We're gonna play Tattooed Lady. Okay, Barry Barnes. Lady, bitter baby, love my family. When I was lonely, someone told me where I could always be. Well, you can push the penny if you had to meet me at the shooting gallery. I'm a fairground baby. Wonder what made me fall for the pearly queen. Yeah, then my youth are a canvas room. I got no schooling, never the schoolbell sound. From the caravan in the fairground band, sounding good as they can be. You know they can't be found when they look around. Tomorrow we'll be gone by dawn. All right. Some kind of central here to be sure of. Save a seat for me. Let me tell you all about Wicked Sadie. She's no lady. The lock and the clothes a sideshow now. Throughout the DH hearing, please she's wearing a god-tall butter crown. Yeah, then my youth are a canvas room as I roll from town to town. I'm not fooling when I said I got no schooling. Whenever the class bell sound, you know. From the caravan in the fairground band, sounding good as they can be. They know they can't be found when they look around. Tomorrow we'll be gone by dawn. Yeah, tattooed lady, bitter baby, love my family. When I was lonely, someone told me where I could always be. You can push the penny if you had to meet me at the shooting gallery. Tattooed lady.
Lekker! Ik hoorde wel van. Straks proberen we nog een keer een noemer hier in de studio te krijgen. Ik zal even er even bij, Gjalt. Even een 30 minuten had ik nog. Oh, het iets hard. Je nog vast maar stenen, Gjalt. Prima. Praat ik even met Bob, dan kun je maar met Galder. Ik moest even stenen, Bob, want er werd kritiek kwam op mijn bloesje. Oh. Dus had ik op een bank zitten. Oh. Daar gaan we staan. Hey, we eindigen met een prachtig mooi verhaal. Gleun in de Keet. Douwe Koortstra, Sietse Sneekweek en DJ Heet in de Mond. Montianne, bent er nog kaarten? Ja, er zijn nog kaarten. Ik heb nog een plek, denk nog 10 mensen kan kwijt. En hoe kunnen mensen het makkelijkste erbij komen? Ja, ze moeten eventjes mij bellen, denk ik. Of anders even Bob de Boer googelen. Of Concerts and More. Theatertje De Wier, Quanjum. Dan komen we vanzelf terecht. Concerts ze moeten zich wel even aanmelden. Want anders dan, als ze rode wangetjes en oortjes willen krijgen, moeten ze zeker komen morgenavond. Even googelen hier. Bob de Boer, Quanjum, De Wier. En dan was dan bij nood mij, maar altijd mij even mailen. Willem@omroepfriesland.nl. Even toch de agenda voor de komende tijd. Vind ik altijd leuk. Arno van de Brok hebben we gewoon. We gaan Gleun in de Keet. Wat had je nog meer? Dit is wel heel leuk. Okay. Piet Kok. Staat 50 jaar op de planken. Dat is leuk. Een tijdje hakken hier live. Maar dan gaat hij dan bij natuurlijk uitgebreid spelen. Ja, zeker. Hij put onder andere uit het programma wat hij deed, de Bob Dylan Tribute vorig jaar. Was heel succesvol in dit Huiskamertheater. Hij komt nu weer opnieuw met Roelof Reineman. Maar nou een heel overzicht uit zijn repertoire van 50 jaar. 50 jaar. 50 jaar. Ja, dat is heel bijzonder. Zo oud ben ik nou net hier, jongen. Bijna, hè? Hey, hou maar op. Oh. ik vond wel jong klinken. Ja, ik ben al lang in 50. Weet je, het is heel leuk dat ik heb Piet zelf vroeger wel opgenomen hier op de Groene Weg nog in de radiostudio. Ja, dat is een oud collega van u, hè? Band. En de Plok Blues Band ervoor en weet ik wat allemaal. Ik vind het heel leuk dat hij in een theatertje staat. Ja. Dus daar kijken we naar uit. Dat is 23 maart, nog kaarten genoeg. Okay. En ja, we doen nog hier. Heel bijzonder, Carl Carey. Het theatertje werkt overigens samen met andere kleinere podia, zoals Aardeplaats en Oude Beeld Ziel. En we spelen wel eens artiesten naar elkaar door. Als de een geen ruimte heeft, dan bevelen we het aan bij een ander. Ja. Zo kreeg ik dit van Kirsten, van de Aardeplaats in Oude Beeld Ziel. Carl Carey, Amerikaanse singer-songwriter. Is heel populair in Europa ook en doet nu ook Nederland aan. Ron Jansen, dat is haar vaste Nederlandse begeleider, maar ze komt met een trio. En ze noemt het zelf Gaelic Americana. Dus het is heel veel. Het is Amerikaanse singer-songwriter muziek. Amerikanen, maar het is heel erg beïnvloed door Schotse, Ierse, Gaelic taal. Dat vind ik heel bijzonder. En dat is op 6 april. En ik heb het net naar de pers toe en in de mailing gegooid. Ik hoop dat hier heel veel mensen op afkomen. Ik vind het heel bijzonder. Het is prachtig mooie sfeermuziek. Dus om echt heel erg mooi in dat soort sferen te komen, wordt het een avond genieten in het theater. Nou, voor rode oortjes, dat mooie Gaelic klinken. Alja, De Wier, Quanjum, in van gelukkig meerdere liedse podia in Friesland. Dat stiep je graag vanuit dit programma. Bob de Boer, De Wier, Quanjum, google het even, kom bij hem uit of Concerts and More. Helemaal goed. Dankjewel. Bedankt ook. Jij. Was nog een stukje vallen? Zit maar nog geld? Dankjewel, jongen. Ho, de cameraman. Gaat hij goed? Ja, zeker. Mooi, goed zo. Ja, dat je een bank voor mij wordt, dat snap ik hoor. Daar komt er zo'n walpik op die oor.
Nou ja. Ja. Je zit nou 12 woordpikken. Nog voor... 12 woordpikken, hè? Draai doe best een woordpik nou. Een hele. Hij telt net mee. Nee, alles of niks. Hoor. Ja, dat bedoel ik. Maar even verder naar het om. Als je nog bij wie hartstikke mooie in green. Komen we je binnentoffelen en dan wordt het met alle gereed met zwarte lettertjes en cijfertjes om je heen. Hè. Wie zijn er maar natuurlijk, net voor niks is hier natuurlijk het feestvierend publiek. Dat zit je net van neer. Dus ik heb begrepen, doe als 50 aankomende maandje. Dus vooral je, wie krijgen aan chips en bier en dan komen de drankflessen. Maar varen we dat door, dan zongen we natuurlijk eerst even van Willem vanzelf. Hè. Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hyper de piep, hyper de piep, hyper de pieper de, hey! Speel je? Speel je? Welke? When Johnny come marching home. Galder! Come marching home again, hoorah, hoorah! They're giving a heartening welcome then, hoorah, hoorah! The men will cheer, the boys will shout, the ladies they will all sing out, and we all feel gay when Johnny come marching home. Get ready for the jubilee, hooray, hooray! The show is expression and display, hooray, hooray! And ladies run perform support to fill the joy, each warrior's heart, and we all feel gay when Johnny come marching home. When Johnny come marching home again, hoorah, hoorah! They're giving a heartening welcome then, hoorah, hoorah! The men will cheer, the boys will shout, the ladies they will all sing out, and we all feel gay when Johnny come marching home. Get ready for the jubilee, hooray, hooray! The choice is precious and display, hooray, hooray! And let it run, perform support to fill the joy, each warrior's heart, and we all feel gay when Johnny come marching home. When Johnny come marching home again, hoorah, hoorah! They give him a heartening welcome then, hurrah, hurrah! The men will cheer, the boys will shout, the ladies they will all sing out, and we all feel gay when Johnny come marching home. Johnny come marching home again, hurrah, hurrah! They give him a heartening welcome then, hurrah, hurrah! The men will cheer, the boys will shout, the ladies they will all sing out, and we all feel gay when Johnny come marching home. Involve the friendship on the day, hooray, hooray! The soldiers expression and display, hooray, hooray! And ladies run, perform support to fill the joy, each warrior's heart, and we all feel gay when Johnny come marching home. When Johnny come marching home again, hoorah, hoorah! We give him a hearty welcome then, hoorah, hoorah! The men will cheer, the boys will shout, the ladies they will all sing out, and we all feel gay when Johnny come marching home. When Johnny come marching home again, hoorah, hoorah! They give him a hearty welcome then, hoorah, hoorah! The men will cheer, the boys will shout, the ladies they will all sing out, and we all feel gay when Johnny come marching home. And we all feel gay when Johnny come marching home. And we all feel gay when Willem is ben je jitje! Ja, dankjewel jongen. We doen het er nog maar even in. Galder, oké, even hoe je aan praten. Koppeltjerken, wat een fantastische locatie. Soms, nou ik denk misschien een jaar of zo, onlier bij ze daar met concerten. Ik denk 300 mensen kinderen in. Ja, ik geloof het al. 400, de Douwe die had er even in omslagen. Je hebt natuurlijk spelen, maar dat wordt een speciale show dus. Ja, en als je, ik doe natuurlijk, dit is echt Iers en Schotse muziek wat we doen. En ik wil onvertellingen. En dan doen we een beetje de combi met wat leuke verhalen. Nou ja, maar natuurlijk, we gaan natuurlijk zien, het is leuk dat ik van culturele haast natuurlijk op het verhaal leidt. Ja. Dus wie doen een combi met Iers en Schotse en Keltische muziek zit. Maar en daar, Sanon en ik mij een vleugje even een verhaaltje. Er is heen en mij een... Die kan het verhalen? Nou, ik kan er altijd soms even naar taal. Ja. Maar een volksverhaal dus? Ja. Sagas, legendes, oude Friese mythologie en hoe het iets ontstaan is. Maar altijd mijn vleugje, ja. Wanneer is dat? 14 april, ja. Wat zei je nou?
Morgen zijn we in Bolwijk, St. Patrick's Day feest. Ja. Ja, ik denk dat de koepeltjerk even afsluiten. Daar ben je nog kaarten voor. Die verkeer los of net? Ja, zeker, zeker. Lotsverkeer en via de site natuurlijk van hunzelf. Dan kunnen ze dat van tevoren bestellen. No snit. Ja, ik ben helemaal al in bestap. Ja, nou, morgen zitten we, maar vandaar deze prachtig mooie parken, zitten we bij St. Patrick's Day feest. Alles in green, morgen Guinness, green bier ook in het café. Green passie, ja. Dus en een green kaarten snijden, man. Ik tot en green ziet, maar morgen dan, ja, zal nog of Johan beginnen we daar. Ja. En dan speel je hem al in of doe je dat nog mee horen, act? Nou, er zit nog een DJ tussen terug, zeg maar. Dus dat wist een beetje jou. Snits, Balwerk, St. Patrick's Day. Tjoch. Bedankt. Tot de volgende keer. Galder, Koepeltjerken en Monders in het Balwerk in Snits. Ik ga even de Truida. We hadden een hele groep fotografen die Fred en Mickey altijd mooie foto's maken. Truida is Joert hier aan het omrennen en meisje mooie foto's. Maar die kwam bij me. Ik had een leuke agenda, denk je? Ja, inderdaad. Dat is toch een agendatip? Ja, zeker. Morgen dan hebben wij een mooie rock'n'roll doen. Waar is... In Witmarsum, bij de gekroonde Roskam, bij Arno Burger dus, oftewel Pijl. En daar hebben wij fantastische mooie rockbands. Waar speel je er? Moonshark. Mooi de Bombita's. Zegt u dat wat? Ja. Ja, hè? En dan... Bombita's, de zangeres? Ja. Rock'n'roll zangeres? Ja, nog van Herman Brood. Precies. En dan Raw Medicine. Goeie band. Dat is een geweldige goede band. En ik weet dat het smoor druk wordt. Maar er kan altijd een peer bij, wist ik niet. Witmarsum, zeker weer. De mondjoen om 11:00. En de Raw Medicine die begint om 11:10. Leuk dat je wist. Dankjewel. Graag niet. Ik heb nog een Jan Martin. Hij is van Mark Kelly's. Hoi. En nog even een cross guitars. Want dan komen we in de toekomst nog even hoe te spreken. Met de programmering te doen. Ja, leuke dingen dus. Ja, heel leuke ding. Internationaal. En het publiek, ik ben internationaal. En een stuk of 8 jonge landen komen ze weer bij. Dus. Maar dan begint het Fafkeer. Fafkeer begint dus begonnen. Oké. Zo, we hadden vorig hier weer cassettebandjes. We hadden nog een LP-hoes. En zo, als je dan de kaartjes keep, dan komen de LP's eruit rogen. Fantastisch man. Echt oldschool. Hartstikke mooi. En dan zit ik in de echte zit ik dan een gatje. Echt nog. Ja, je kan ze draaien, als je wil. Maar van alles wat dus. Het zit er wat blues, wat rock. Nou ja, Folk Roses. Jack Bottleneck. Zo breed het maar in eigenlijk. Ja, de tongens zijn, dat we eigenlijk zo'n quo, jongen. Daar ben we een beetje van overstapt. We doen nu British Fame van onder andere Jos Hartenveld. Ja. En die houden zaterdag staan met Two Faces en Dr. Tamtam. Dat was vorig jaar zo'n succes. Heel tent op de kop. Die hebben we dan samen met Voltage van Dave Vermeulen. Van een winnaar van een... Ja, Voice of zo. Ja. Juist, Voice. Ja. En de Freds Hercules, Carousel verder, zij heb je al even, Noorwegen en Frankrijk. Dat ben megabands. Hartstikke mooi. Heel moeilijk. Crossgitaars. Wij gaan er komende tijd meer hoe aan en zeker reclame voor mij. Het is een ontzettend leuk lied, maar heel sympathiek festival. Dankjewel, jongen. Doe, bedankt. Jorrit, zijn wij het na weekend hoe een mukpop, hè? Ja. Dus is in een organisatie, komt een reunie, hè? Ja, klopt. Ja. Wanneer? Wanneer je mukpop is, 23 juni, 2018. En wanneer zit daar de VAF-verkeer van u daar? VAF-verkeer op 31 maart in Jorbert. En al die mukpop-bands? Al je mukpop-bands, ja. En, dat is jouw sentiment voor mij. En een oude Jorbert-band, ja. Koest het nog, dus? Ik weet het toen net niet. Nee, uit de overlevering dus. Ja. Leuk man, goed. Dan komen we binnenkort in op waarom. Zullen we dat wel? Ja, zeker. Hartstikke mooi. Goed, mukpop komt waarom. Barry Bonds, hi! I'm all right. You got another song? We're still here. Okay. With a slide. Yeah. Okay. Thank you. Pleasure. And do you have one more song for us? Why not? Ladies and gentlemen, Barry Bonds, and then we know to be live! Chief of police, bring him over here, standing right in front of me. I don't want to cause no trouble, no fuss or fight. Look out, man, you know it's Saturday night. Well, Friday afternoon, isn't it, Lil? Next man I want to see is the old fire chief.
match, gonna set the whole place alive. Yeah! See is the old DA. Primo here, don't let it get away. He was a man who put me inside. Now my young years I will run until I die. Fall down walls, walk cold floor. That's all he gave me, would not give me no more. Now you come around here, baby, ask me where I've been. I've been up the river, place they call Sing Sing. Sing Sing, Sing Sing, Sing Sing, yeah. Father wrote to me and said, hey son, but you're out to tell us how you're getting on. Dear son, they said there's a rumor going all around the town. Lock you up for more years for something you ain't done. I picked up my pen and I rode right home. I said, dear mother and father, listen to your son. The judge to my 22 years, 23 days, 24 minutes. He made it 99 years. I might even die in here. Cell block 3, make no mistake. Had it to the teeth, we've had all we could take. We got some rope and a grappling hook. Late at night, we're gonna make that jump. It's only 40 feet down that wall. We hit the highway, got an hour before we missed it all. Gonna pick up a ride on a pickup truck. When we hit town, when we hit town, when we hit town, everybody better duck. You know where we are, everybody. I'm on back in your town, in your town.
send them back in your town. Zal ik het naar jouw e-mailadres? Mag ik het meenemen of niet? Ja, tuurlijk. Heb ik jouw e-mailadres genomen? Prima. Die weet toch? Goed gedaan. Stukje vanavond of morgen even door. Ja. Als jij een leuke van mij hebt. Dan, nou, ik heb stukken bad gemaakt. Dan kan ik die morgenavond op projectie laten zien. Alles, jongen! De avond namelijk, snap je? Prima. Zou dat lukken? Ja, maar dan kan ik het vanavond wel doen, maar dan moet ik ook scheuren met